que não estava até presente. Nós temos em 1 Coríntios 3, versículo 1 até 3. E tabisa, mas que mi papi lenga de gente de ángel, mas mi não tem amor, mi abira maneira gon, puta zona of simbal, puta resona. E se mi tem dom de profecia, e ta compreender tur mistério, e tur conhecimento, e se mi tem tur fé, para que ta ser um for de lugar, mas mi não tem amor, mi não tá nada. E se me dona tur mi propriedade para dona e pobre não de come, e se me entrega mi curpa para guardo que mas me não tem amor, e se não está servindo de nada. Que palavra não aqui lá nos manos cabeça tampão palavra de oração. Nos Teresa, bondadoso Tata que de altura não de Shell, alabar, glorificar e santificar seja o nome do Tata Santo. Tata Santo, nos quer agradecido com uma noite mais, nos por postra-nos mês, bodilante como o Yunan, o quer sim mais digo, Tata Santo. Na primeiro lugar, nos quer agradecido para cada momento do dia que vai proteger-nos e que vai acompanhar-nos e nos família, não, Tata Santo. Tata Santo, danke por dilante nos porta de casa, a posicionar o ângulo, para por guarda nos casa, for de adversário. Tata Santo, me pediu a noite, para bolar nos mente, não, para porque cos, o porta de nos caminho da Tata Santo, que por interromper nos concentração riba e palavra não de você servidor Tata Santo, lave aqui, limpe aqui fora de nos caminho da Tata Santo. Nos ouído não, nos voa não, que está solamente concentrar riba bo a noite Tata Santo. Assim como por instruir-nos riba e caminho que bo que para nos can. Assim tanto que nos vida não por glorificar o dentur sentido e dentur maneira Tata Santo. Tata Santo, essa que me pediu não passou para mim absolutamente digno de nada, que por dona de mi picana e estando de mi romana, em nome de Cristo Jesus. Amém e amém. Okay. Nós vamos começar com cantica, então essa que vai estar nos cantica de tema, que chama nos romanco awe taparapa canta e cantica de tema. Sim. Yes. 1 2 1 2 1 2 1 2 C. All right. Sí. Yes. 1 2. Jennifer, banha PowerPoint? Ja, alleen mijn laptop blijft oké, ela happy, haha. Nos hermana Biula, lo vai canta nos cantica de tema. Hermana Biula? Sí. 1 2. Sí. 1 PowerPoint, 2 1 2 1 2 Sí. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 Sí. 1 2 1 2 1 2 Sí. Yes. Steven Damirele? Sì, vediamo se è grande, sì. Ok. Oops. Yes. Nós rumam Biula tem? Se nós rumam Biula não tem, nós rumam chat de renta acaba rumana? Oh, mas compreender acaba tudo coisa. Presidente de nós temos uma reunião aí, se não compreender, tem rumang de presidente presente, o se por cantica de tema. Jennifer, have you mic? De hermana Biula?
Ok, Roman. Não me busca even Roman Biula, você não por abrir isso mais. Juist. Oh, esse é o problema. A mim não tá mirando, Stephen? Sì, ma pone e mic non può guarda aprire, ma non può aprire mic no. Bom, a hermana Yeah. Biula por abrir mais. Amen. Danke. Near the door. Vontade to end. Vontade, Roman. Jari. Papa. Release el babón si man. Babón si man. Você me entende, não? Sì, buon sì, man, brother. Non si entendeu. Babón si man. Mas anda vai olhar de tipo. Ok, você não pode entender, mas vou. Sim, hermano, nos por ter hermana agora. Já, você me vai contar que rabi no mais aqui minha assim. Já me entende. One, two, one, Yeah? two. Sì. Sim, hermana, Ok. dá vai numa. Ok, me tá querendo cantar em inglês, me não sabe se por. Me não tem na inglês, sino, hermana, me tem na A mim papiamento se só. tem, a mim se tem em inglês, então nada. Ok, me dê canta. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join hands with Jesus as we travel this road. For I'm part of the family of God. You will notice we say brother and sisters round here. It's because we're a family and these folks are so near. When one has a heartache, we all share the tears and rejoice in each victory in this family so dear. I'm so glad I'm a part of the family of God. Sì. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join hands with Jesus as we travel this road. For I'm part of the family of God. From the door of an orphanage to the house of the King, no longer an outcast, a new song I sing. From rags unto riches, from the weak to the strong. I'm not worthy to be here. Praise God, I belong. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join hands with Jesus as we travel this road. For a part of the family of God. Amen. E por aguardo, danke, Fabri mai. Danke, hermana Biula, pa e cantica di tema.
Então, parte feliz da família de Deus, com a zona hopi bonita também na inglês. Danke, irmã. Nós seguimos com nós de dois canticas. Eu vou cantar para a irmã Ana. Nossa irmã Ana tem. Jenny tem um canto. A me devo canta. Oh, nossa irmã, agora é parte do meu time delante que estou foto, depois do nome PC. Irmã Jenny. Sì, boa noite. Me também canta 39, me que someti na Cristo. Me pode começar uma? Sim, irmã, dá para ir. Ok. Me que submeti na Cristo, turcos me que entreguei. Mi que confia estima Cristo e tu sempre me sigue, sumitiendo tú, sumitiendo tú, sumitiendo turna Cristo. Sumitiendo tú, sumitiendo turna Cristo, simple mi tabape, mi placer nang abandonando, aceptando es nang DJ. Sumitiendo tú, sumitiendo tú, Hello? sumitiendo tú na Cristo, sumitiendo tú, sumitiendo turna Cristo, mi que entrega mi mes, llena mi cubo espíritu, acepta mi mes, sumitiendo tú, sumitiendo tú, sumitiendo turna Cristo, sumitiendo tú, sumitiendo turna Cristo, mitin su sagrado luz. Oh, gloria di salvación, gloria, gloria na Jesús, sumitiendo tú, sumitiendo tú, sumitiendo turna Cristo, sumitiendo tú. Amen. Amén. Sí. Amén, amén. Danke, hermana Jenny, para el bonito canto, sometiendo turno a Cristo. Bonita palavra não para nos manter de nos mente. E agora que romana, eu passo a otorgar meu irmão Steven e Mike, assim que por Biden oração e por compartilhar nos e pão com Deus, ajude a hornia para cada de nós. Steven? Feliz a noite. Nós estamos contentes que nos porte ave junto com você trove. Para mim, como começar, a me diz que maar geen stay para por assim me sundi Steven desktop PC. Assim eu sei co-host para mim. Então eu recebo por Jennifer por stop.
Ayo, sorry. Mi te papiando lugar es mic te di mute. Talvez você me disse tem que daqui a passar. Bom, Sim. meu irmão. Ok. Argenis pojis assim mi co-host is um Steven Desktop. A mim tá sebo. Ok. Steven Desktop. Steven Desktop. Yes. Yes. As I say, co-host and the your stop is share screen. Yes. Ok. Bom, here is spotlight. Ok. Ok, als het goed is, jullie, we moeten mirame ook hier op screen. Sim, me mirava. Ok, violino su camera me gezet apagar. Fi? Ok, vite. Steve, diz para mim assim algo rápido que eu rabi. Ok. Você tu coisa rápido que vai desfez me abre no Mac para um rato. Ok. Ok. Ok, vamos assim aqui. Crop is abi. Ja, Steve, abre o mic back. Abi mic back. Manda o babo abre o mic. Sim, unmute. Ok, se não a câmera disso, me vai a cara, me vai. Stop is gravação aqui. Ok, dus we cara te. Vamos lá, se tu comes de net, vamos começar no ting. Ok, die botar met de bom, tremendo. Ok. Samen ora met de klappa opnemen. Sim, começar não, começar opnemen. Ok, importante. Recording in progress. Ok. Bueno, nos turte mirami. Screen ora que matrimonio. Recording stopped. Sí? Turte mire toch? Ok, bom. Recording in progress. Bueno, feliz noche. Een feliz noche para Unitur. Een fijne avond voor iedereen. Yes, bom bini un dia más. Van harte welkom nogmaals. Sí, na seminario aquí. Seminario Noviazgo, Matrimonio, Divorcio y Reconciliación. Nogmaals welkom bij de campagne van verkering, huwelijk, scheiden en verzoening. Yes, dank je, Violenda. Y así vamos a continuar que par 2. Par 2 die es un tema 1. We zullen dus op dit moment doorgaan met part 2 van hetzelfde thema. Yes, thanks. Ok, vamos a ir rápidamente a el screen, para nos ganar tiempo, nos va a ir un palabra de oración y nos está 30 mesora. We zullen direct overgaan naar het scherm met een woord van gebed, zullen het openen, zodat we kunnen starten. Yes. Ok, laten we rezar, nos vamos cabeza. Laten we onze hoofden buigen voor het woord van gebed. Tada Santo, no momento na que o Senhor conosco baiding e tema de noite. O Heilige Vader, op dit moment gaan we in uw thema. E nós pedimos a presença do Espírito Santo para estar junto conosco, Senhor. We willen de aanwezigheid van de Heilige Geest vragen om met ons te zijn. Move em cada coração a noite. Beweeg door elke hart heen, Heer. Laat me cora tudo o qual o Senhor vai pôr na minha mente. Laat me alles onthouden hetgeen wat u tot mijn verstand hebt gebracht. E lo que abo que Senhor papi através de mim. En al hetgeen wat u wilt dat ik spreek, Heer, zeg het door mij. Usa-me, Senhor, completamente a noite. Gebruik mij volledig vanavond, Heer. Passine, Senhor, bom amor para worden manifestar, Senhor, através de boa palavra. O Heer, zodat uw liefde door uw woord geopenbaard kan worden. Dank je, Senhor, para Cristo Jesus e seu sacrifício na cruz. We danken u, Heer, voor Jezus Christus voor het offer wat hij heeft gedaan aan het kruis. E o plan de redenção. En uw reddingsplan, Heer. Através do santuário. Door het heiligdom. Amen. Amen. Ok, dia mais, nós vamos Argenis te para esse texto, não? Argenis está muito bom, bini? Nogmaals, broer Argenis is vandaag aanwezig om de Bijbelteksten te lezen. Argenis, van harte welkom. Sim, de minha parte também feliz noite, meu irmão Tour. Welkom. Ook namens mij van harte welkom en een fijne avond. Deus bendicionar você cada de uma maneira especial a noite. God zegen elk een van jullie op een speciale manier vanavond. Amen. Dank je, meu Argenis. Ok, assim está conosco continuar a noite. Bedankt, broeder Argenis. We zullen dus nu verder gaan.
Juist, dus mirando hier, of laat me poner sinigi prometo nos começar. Laten we het even zo stellen voordat we gaan beginnen. Ok, tinha de portar por pensa, kiko e tema nang aki tinha ver para nos tempo ook. Kunnen mensen misschien zich afvragen wat voor soort thema nu van belang is voor het onderwerp van nu, van vandaag? Juist. Ja, nos tres mensajes de tres ángulos de un predica. Moeten we niet de 3 engelen boodschap verkondigen? Die combos als switch bij riba matrimonio ook. Waarom zijn jullie overgeschakeld naar het huwelijk? Die kom papi die divorcio y reconciliación noviazgo a ook. Waarom spreken we over verkering, huwelijk, een scheiding, verzoening op dit moment? Steven, want de mirando que tempo está acabando. Zie je niet dat de tijd tot het einde komt? Y nos me está papiando de mensaje tres ángulos solamente aquí. En we moeten nu dus alleen maar over de 3 engelen boodschap praten. Met een boa noticia, para boa noite. Ik heb dus goed nieuws voor jou vanavond. Het tema que nós tratando aqui, Dus het thema die we op dit moment behandelen, da parte de mensaje de tres ángulos. is een deel van de 3 engelen boodschap. Es más, el primer ángel. Dus des te meer de eerste engel. Pues nós estamos bezig a deal com noviazgo e matrimônio Want we hebben het over verkering en huwelijk, através do santuário. maar door het heiligdom. E o santuário é o pilar maior de nossa fé. En het heiligdom is de grootste pilaar van ons geloof. E me assina tá com o tema aqui é sumamente necessário para cada gente aí. Dus deze thema is heel erg belangrijk voor iedereen vanavond. Hasta se não nota casar. Zelfs voor degenen die niet getrouwd zijn. Solteiro não. Voor degenen die vrijgezel zijn. Se não da viúva também. Voor degenen die weduwe zijn. Of com não casar, esposa vai morrer lá esposo. Of waarvan een van de partners, de andere, dus is overleden. Juist. Dus assim tá com aí compreender que o tema aqui tá verdade presente. Dus dit is zeker de tegenwoordige waarheid. Amen. Alright, dan vamos para começar. Kijk, nu kunnen we dus beginnen. Yes, oké. Mirando eigenlijk con Dios a deal eigenlijk com o pecador, dus persona como individuo. Dus als wij gaan zien hoe Jezus dus met de individu is omgegaan die heeft gezondigd. Agora que nós estamos de counsel, laten we zeggen, nós estamos de counsel matrimonial ook. Dus we gaan nu in een soort relatietherapie. Através do santuário. Maar dan door het heiligdom. Ok. Agora nós assinalamos que Deus está amor, não é verdade? We hebben gisteren dus geleerd dat God liefde is. Is het niet waar? Juist. Dus agora nós também também que para nós direito a relação entre gente com gente of esposa com esposa. Dus nu gaan we dus ook naar kijken. Dus als wij de relatie tussen 2 personen willen herstellen, maar ook binnen het huwelijk. Juist. Het tem que começar eigenlijk al final com coisa bom. Dan moet het uiteindelijk beginnen met goede dingen. Ok. Dus de caso aqui me nós bizarra, nós nota começar com o problema. Maar net zoals gisteren zullen we dus niet starten met het probleem. Pero nós também wak ribe coisa bom. Maar we gaan dus naar de goede dingen kijken. Ok. Dus door nós de counseling matrimonial aqui. Dus omdat we nu dus in een relatietherapie zitten. Nós te pedi e pareja para 13 portret nan. Dan vragen we dus aan de partner om met foto's te komen. Ok, laten we poner assim aqui, sim, carta nan de amor. Dus liefdesbrieven. Mesmo coisa que o indivíduo, ora que ela entregar sua vida a Jesus, e tinha portret nan de bautismo. Dus net zoals het individu die zijn leven, dus op het moment dat hij zijn leven heeft gegeven aan Jezus door de doop, heeft ook de kaart van de doop. Correcto, e tinha cantica que ela pede nan canto, ora ela bautizar. Hij heeft nog het lied, het nummer dat hij heeft gevraagd om voor hem te zingen. Juist, dus, wat ik começar ora ena, 13 back na memória e cos nan dushi. Te berat? Dus je brengt, op het eerste moment ga je dus eerst alle mooie herinneringen naar boven brengen. Juist, want dan começar na kika bairobes. Je begint niet bij wat is er misgegaan. Wat dan começar na primeiro amor, como estava datado em passado. Je begint dus bij de eerste liefde. Hoe was het in het verleden? Conduce, maar passa em princípio.
Hoe heerlijk was het in het begin van de tijd, Prome que problema nanga bing. voordat de problemen waren begonnen. Então isso aqui lo sirve como base. En dit zal dus als een basis zijn, Ja, escuta, bisa ta vale la pena hoor. Toch bringa per relação aqui. en dan zeg je dus het is toch de moeite waard om voor deze relatie te vechten. Mas obi be inimigo que para nos perde e focus. Want vaak wil de vijand dat wij de focus verliezen. Então assim é bom, te mira pa Kiko mas bringa per relação aqui. En dan zie je ook niet meer waarom je voor vecht. Mas um gos, den Cristo Jesus, want ora vos stop e mira Jesus. Dus net zoals bij Jezus, als je dus niet meer naar Jezus kijkt, Want mira pa Kiko tingo lesa ba Bible mas. dan zie je ook het belang niet meer van het Bijbellezen. Want mira pa Kiko me se ba iglesia mas. En dan denk je dat het ook niet meer nodig is om naar de kerk te gaan. Dus inimigo a logra tapa e prome amor. Dus de vijand is erin geslaagd om de eerste liefde te bedekken. Juist, dus zo que nós também revivar back, trazer na memória back e coisa não bom. En nu gaan we dus de eerste liefde weer opwekken. Dus alle mooie herinneringen naar boven brengen. Ok, dus er wordt een bom pe pareja of een persona individual e sao of realizar. Maar het is goed dus dat die echtpaar en ook die individueel persoon Juist. weet. Juist. Que Deus te sunca pone nang tenang, liga tenang, e ture momento nan douche e te Deus ajuda nan panam por a tatinha sei. En dat God dus ervoor heeft gezorgd dat ze staan op het punt waar ze nu staan. Dus alle mooie herinneringen die ze hadden, heeft God voor gezorgd. Ta ete sunca trece nang junto den e união matrimoniale. Hij is degene die hen samen heeft gebracht in het huwelijk. Juist. Dus mirando portret nang in momento nang bonita, carta portret nang video nang, de berat? Dus wanneer je dus naar de foto's kijkt, video's en de liefdesbrieven, Essa aquilo serve como fundação para nós começar a construir hoje. zal dat dus als een fundament vormen, zodat we dus verder kunnen opbouwen. Yes, bonita, não, Romanan? Is het niet mooi, broeders en zusters? Ok, assim é nosso começar. Awo, En zo zullen we dus beginnen. pues ora nossa papi de reconciliação, Want wanneer we het hebben over verzoening, va tinha a ver com algo que estava tá bom, pero que a quebra. dat heeft dus te maken met iets dat eerst goed was, maar dat gebroken is. Tá pensando nós temos que reconciliar de novo. En daarom moeten we dus opnieuw verzoenen. Nós estava tá uno. We De waren één, pensamento, in gedachten, de ação, de In turcos. in alles. Pero algo abini é separar-nos, quebra e relação. Maar er is iets gekomen die de relatie heeft gebroken, een scheiding heeft gebracht. Pensei a palavra reconciliação. En daarom heb je dat woord weer verzoening. Drecha back, construir back lo que guardo quebrar. Dus weer heropbouwen hetgene wat stuk is gegaan. E solamente através de santuário é aqui para suceder. Maar dit zal alleen maar succes hebben via het heiligdom. Juist. Dus o primeiro passo de Deus está para manifestar seu amor para por trazer a persona na je, para assim e por reconciliar nos back com ele. Dus de eerste taak van God is dus om zijn liefde weer te openbaren aan de persoon, zodat hij zich weer kan verzoenen met diegene. Correto. Agora, Correct. é de dois passos de Deus está En de tweede stap van God is, Eta hiba e pecador agora depois que ele acabe manifestar seu amor na je, dus nadat hij zijn liefde heeft openbaard aan de zondaar, para agora e pecador agora por reconciliar com ele, zodat de zondaar nu met hem kan verzoenen. então o que ele acaba de reconciliar, o que ele acaba de demonstrar seu amor, Dus nadat hij zijn liefde heeft laten zien, então seu amor agora está treze nós agora na arrependimento, en zijn liefde zorgt ervoor dat wij dus tot berouw komen, tot bekering komen. então o é de mostra nós está kiko te cosco a separar-nos ou a treze separação. En dan laat hij hetgene zien wat een scheiding heeft veroorzaakt. Como não olvida, passo número 1, mostra amor pro mim. Dus niet vergeten, stap 1, laat eerst liefde zien. Não é problema, Dus niet het probleem, sino amor. maar liefde. Amor também pro mim. Dus de liefde komt op de eerste plaats. Então, o
e demonstração de amor, En nu dus dat de liefde is geopenbaard, e persona ta abre para mira kiko atrese e problema akeo. en dan opent die persoon zich om te ontdekken dus wat die problemen veroorzaakt. Juist. Dus assim ta tambe ku e hombre e mulher messe para mira com amor, com miserável na vida ta. Dus op dat moment moet de man en de vrouw dus eigenlijk zien hoe waardeloos hun leven eigenlijk is. Voor die ora ku e problema matrimonial aqui abini. Dus dat hun leven miserabel is vanaf het moment dat zij dus in huwelijksproblemen zijn gekomen. Dus de cara dat je prodigo, de verdade? We weten toch nog de verloren zoon? Ela realizar, Deus permite realizar sua condição. Hij besefte dus zijn conditie. Então, ora ela realizar sua condição, estava de sa, e tinko bij bekas. En toen hij dus dat doorhad, besefte hij dus dat hij terug naar huis moet. Su tata no abringa com ele se bota malu, bota kiko, no, é assim é. En zijn vader ging geen ruzie met hem maken van hey, je bent slecht, je bent dit, je bent dat. Ela guarde bini com braça bri. Hij wachtte op hem met open armen. En teorie e you prodigo realizar é verdade, mas peca contra vo. En toen besefte de verloren zoon van hey, ik heb tegen u gezondigd. Juist, que mijn tata nota en core tras je prodigo. Dus de vader ging niet achter zijn zoon aanrennen. Juist, que mijn meester je ne parte bo. Die subir. Dus hij moest dus echt helemaal tot de grond komen. Juist. Awo, mi que para nos rumar geen se voresa Isaías 1, 18, 19. Ik wil nu dat broeder Agenius Jesaja 1, vers 18 en 19 gaat lezen. Juist. Nós também mira algo grande hoje noite. We zullen daar iets groots zien. Okay, Tabisa, binga wor, laga nos razonar junto, Senhor Tabisa. Mas que vos picaran de maneira escarlata, nalo bira blanco maneira sneu, mas que nanta cora maneira escarlata, nalo bira maneira lana. Si vos está dispuesto y te obedece, vos lo come en mi dietera. Tremendo, dank je weer Argenis. Que men geweldig, bedankt broeder Argenis. Dus, het is sabo, so e parte pro me nos estudia hier, binga hoor. Dus het eerste deel hebben we gisteren bestudeerd. Kom nu. Pero versículo 19 te dice, si vos está dispuesto y te obedece. Maar vers 19 zegt, als jullie bereid zijn om te gehoorzamen. Oké, punto principal tá dispuesto y obedece. Dus punt 1 is, wees bereid en gehoorzaam. No por llegar a una reconciliación como individuo, Paco Dios. We kunnen dus als individu niet tot een verzoening komen met God. Of entre esposo y esposa. Maar of tussen de echtgenoten en echtgenoten. Si nos no está dispuesto para obedecer Dios su forma de recibir perdón. Als wij dus niet gehoorzaam zijn aan de manier waarop God vergiffenis geeft. Dus, para essa razão, aqui, hopi esposo e esposa não está bem voor die trempang. Dus door deze reden komen er heel vaak echtparen dus niet vanaf het begin. Ja, de bem ora nanta já acaba a quase toma decisão acaba para divorciar of separar. Ze komen pas op het moment wanneer ze dus al de beslissingen hebben genomen om te gaan scheiden of bijna te scheiden. Juist, de bico na nota mira na necessidade. Omdat ze die behoefte bij zichzelf niet zien. Juist, para mim que chega sina leu e que pensamento na ake começa bem dilante. Dus voordat al die problemen dus en gedachten naar boven komen. Juist, we zullen zien het al, we weten ora que cosa chega na su climax, orinante sali in busca de dança. Ja, wat is vaak wanneer iets tot een hoogtepunt komt, dat mensen dus eigenlijk hulp gaan zoeken. Juist, pero eigenlijk si nossa trempamento visa câncer te curável basta botar na tempo. Ze zeggen vaak, kanker is te genezen zolang je maar op tijd bent. Juist, si bo tarda epo plama e bo muri. Dus als je te laat bent kan het uitzaaien en dan kan je eraan sterven. Oké, laten we zo acri op screen un versículo más hoop importante, Revelación 3. Laten we op het scherm nogmaals naar een bijbeltekst gaan kijken die heel erg belangrijk is. Yes, Revelación, capítulo 3, 17 te 18. Openbaring hoofdstuk 3, 17 en 18. Yes, miro maar Argenis day, completo. Is broeder Argenis er?
pa sombra bota bisa, mita rico, mita bom para e não te mester de nada. E bono saco bota deplorável, miserável, pobre, cego e sunu. Mita consecabo, abo compra cerca mi, ouro refinado em candela, abo vira rico. Amen. Paia blanco, abo bisti, e pa é vergüenza de bosunu no sale na clá. E ungento pa unta, bowo nan kune, pa bo mira. Tremendo. Dank je, Miroman. Oké. Geweldig, bedankt broeder. Que Mandy, want o rato, Dios te aconseja-nos. Maar wacht even, God raadt ons aan. Que dá assim, é aconseja, é counsel-nos. Wat doet hij? Hij geeft ons raad, hij geeft ons advies. Maar ponele na inglês também tussen aqui para mira. Ik heb het dus ook daar in het Engels gearseerd, zodat je het kan zien. Ding, ik King James Version, het bisa, I counsel thee. Dus in de King James Bijbel zegt hij dus, ik geef je advies. Que Mandy, alguns temos problemas na matrimonial of como indivíduo. Dus wanneer wij dus huwelijksproblemen hebben of als individu, nós mensen bij zeggen, ik gran counsel matrimonial of counsel como indivíduo qual te Cristo Jesus. moeten wij dus naar een grote adviseur komen die eigenlijk Jezus Christus is. Porque die con essa nos condition. Waarom? Want hij weet wat onze conditie is. Essa con nos sunu. Hij weet dat we naakt zijn. Essa con nos pretende di te bisti pero nos sunu. Hij weet dat wij doen alsof we gekleed zijn terwijl we eigenlijk naakt zijn. E nós pretender que nós rico, tudo costa mais bom. En we doen alsof we rijk zijn, alsof alles goed is. E nós sentimos de nenhuma mudança. En we hebben dus geen hulp nodig. Pero a Deus visa bem se caminho, te aconsejavo, de um consejo que botingo assim. Maar vandaag zegt God, kom bij mij, ik zal je het advies geven wat je moet doen. Tanto como pareja, como indivíduo. Als echtpaar, maar ook als individu. E nós me mira nossa necessidade, cada de nós personal. En elk een van ons moet persoonlijk onze behoeften zien. Ok, pues Deus te aconseja-nos. Dus God geeft ons advies. So Deus eigenlijk que trece nos back voor die estado deplorável aqui. Want God wil ons dus een weghalen van die waardeloze toestand waar we in zitten. Pues hoy visa eigenlijk órgão está de nos problema matrimonial of como indivíduo. Want hij zegt dus wanneer we dus in onze huwelijksproblemen zitten of als individu. Nós está actuando como gente não deplorável. Dan handelen we als ellendige mensen. Miserável, pobre, cego e sunu. Dus miserabel, ellendig en naakt en blind. Cego, porque nós não mira nos necessidade. Blind, want we zien onze behoeftes niet. Nós não mira que nos matrimônio para Cristo tá de crisis. We zien dus niet dat ons huwelijk met Christus eigenlijk in een kritieke toestand is. Of nos relação entre esposo e esposa tá de crisis. Of dus onze relatie met onze partner. Pero nós tá rico, nós temos de nada. Maar we zeggen nee, we zijn rijk en we hebben niks nodig. Pero nossa relação tá miserável. Maar onze relatie is ellendig. Quanto gente ave de relação não pode dormir bom à noite? Hoeveel mensen tegenwoordig in een relatie kunnen in een avond niet goed slapen? E ora punten aan de como não pode dormir. En dan ben je aan ze vraagt, waarom kan je niet slapen? Se pessoa me sentir-me miserável. Nou, want ik voel me ellendig. Esposa não, baie sentivo e opi de nós também como em de ambo. En echtgenotes of wij als mannen? Sim, nós te chega, portanto, nós somos focus na trabalho, of ding, tres bijbelstudie of algo. Dus misschien op ons werk kunnen we onszelf niet focussen of in onze bijbelstudies. Ja, is de bico nos mente de cargar com problema. Waarom? Omdat onze verstand belast is met problemen. Então hier nos visa a twin institution. En gisteren hadden we over de Tweelinginstituut. Qual is Sabbat e matrimonio. En dat is dus de Sabbat en het huwelijk. E nós visa não pode de Sabbat se bo relação matrimonial de crisis na direita. En toen hebben we dus gezegd, je kan geen Sabbat houden als jouw
eigenlijk in problemen zit. Dus ora bom matrimonio te ding problema of bo relação pa com Cristo te ding problema. Dus als je huwelijksproblemen hebt of je hebt een relatie tussen jou en Christus, Bo relação bo no porting paz e descanso de Deus o sábado. dan kan je dus ook geen rust ervaren in de Sabbat van de Heer. Dus se o matrimonio te ding problema, bo te quebrando automatisch que sábado também. En als je dus huwelijksproblemen hebt, dan breek je dus automatisch met de Sabbat. Pensei me avisa hoje, hoop je lo visa per um mensagem tres angel batingo predicar Steven. Maar daarom zei ik net, heel veel mensen zullen zeggen, nou Steven, moet je niet de 3 engelenboodschap verkondigen? Maar boy, maar bisa era, e pareja que tem problema tá pa fo de santuário e não pa ding. Ik heb dus gezegd dus dat de echtpaar die in de problemen zijn, staan dus buiten het heiligdom en niet binnen. E lo que Deus quer é dat tres nós podemos nós poranha reconciliação. Pa com ne e pa com outro. En wat God eigenlijk wil doen, hij wil ons dus verzoenen. Hij wil ons naar binnen brengen, zodat we verzoenen met hem. Ok. En met elkaar. Tremendo. Dus lo que tá assim é pareja pobre tá amor. Falta de amor. En door gebrek aan liefde is deze echtpaar dus arm. Juist. Falta de comunicação tá assim nos pobre pa com outro. Dus door gebrek aan communicatie met elkaar zijn we dus arm. Sim, e também falta de comunicação com Deus, esta oração, nós estamos pobre. En ook door gebrek aan communicatie met God, dus door in gebed te gaan met God, Pessoal, dan zijn we dus arm door dat niet te doen. Juist, pessoal, é amor, é brug, é linha, é forma que nós podemos comunicar amor. De verdade? Van de manier waarop wij dus kunnen communiceren, dat is liefde. Dat is dus een brug. Juist, pessoal, é amor te importante. En daarom is liefde belangrijk. Pessoal, nós avisa, nos versículo de memória, 1 Coríntios 3. En daarom zeg ik dus, de schriftlezing is dus 1 Corinthians 13, 1-3. Também avisa, mas que mi papia língua de gente de ángel, mas mi não tem amor, mi ta bira maneira gong que ta zona of simbal que ta ressonar, e se mi tem dom de profecia e ta compreender tur mistério e tur conhecimento, e se mi tem tur fé para que ta ser na fora na lugar, mas mi não tem amor, uiteindelijk mi não tem nada. Mire? Dus. Zie je dat? Dus pensei uma bisa, é mensagem aqui tá mesmo, é mensagem de interessante, parte de je. En daarom zeg ik dus, dit is gewoon de 3 engelen boodschap, in ieder geval een deel ervan. Dus hoop ik bij mij, para mim mesmo também ave como predicador. Dus ik spreek ook voor mezelf vandaag als spreker. Como meu papi turcos predicado na Bijbelstudie, essa tudo é mais bonita. Dus ik kan dan preken, bijbelstudies geven, dat is allemaal mooi. Predicar santuário, justificação para meio de fé, que tudo é Zeg de rechtvaardiging door geloof over het heiligdom preken. Plan met teksten, chiki, harman en bek, tudo é mas é bom mês. Al die teksten helemaal uitpluizen en dan weer opbouwen, ja, dat allemaal is goed. Mas se me não tem amor, e não te servir de nada. Maar als ik geen liefde heb, dan heeft het helemaal geen nut. Pensemos Isaías, nosso margem recebe Isaías 1:18. En daarom heeft onze broeder Argenis net Jesaja 17 en 18 gelezen. Deus que tem relação, comunicação conosco. 18 en 19 gelezen, sorry. Juist. God wil een relatie hebben met ons. É para ele bisa bem para nós razonar junto, de verdade? En daarom zei ik, kom, zodat we samen kunnen praten. Pois dia razão de matrimônio que tem um problema tá é falta de razonamento, comunicação. Dus een van de problemen van huwelijks die in problemen verkeren is dus gebrek aan communicatie. Dus niet kunnen redeneren met elkaar. Juist. Dus tanto verbal como non-verbal. Dus dan hebben we het over verbaal, zowel als non-verbaal. Juist. Dus de contexto é nós está pobre de nosso matrimônio. Dus in die context zijn wij dus arm in ons huwelijk. Pago nos pareja e pago Deus também. Dus in ons huwelijk met elkaar, maar ook naar Jezus toe. Oké. Den Revelação 3. Dus in Openbaring 3. A palavra de Deus diz nós como pueblo Laodicea. Zegt het woord van God tegen zijn volk Laodicea. Of een matrimonio Laodicea. Of het huwelijk Laodicea.
Ja, het lauw, het frio, het caliente, het bij nunca minda. Hij is lauw. Dus hij is niet heet, niet koud. Het gaat nergens heen. Ela bisa nan tame boso ta siego. Hij zei ook tegen ons, jullie zijn blind. Boso bo no po mira. Want je kan niet zien. Wak bo no ta mira, bo te bis ora bo pundre pareja te bisabo, mi no ta mira que relación aqui podrecha. Dus je vraagt dan aan zo'n echtpaar en dan zeggen ze, nee, ik zie niet dat deze relatie gered kan worden. Brother, como te sinti bo mes? Ah? Como te sinti bo mes, brother? Broeder, hoe voelt u zich? Wak, você pastor of você brother, mi no te mira con nos por seguir junto mas. Nou, weet je wat, broeder? Nou, ik zie niet dat we verder kunnen gaan. Ja, dus e pareja te ciego e no te mira con ampo fix drecha mas. Dus de echtpaar is blind. Ze zien niet meer in dat ze het kunnen herstellen, dat ze het goed kunnen maken. Het is mi cara tambe un persona ku a caída en droga. Het doet me herinneren toen iemand dus in het drugs viel. Ora que la mira ku la cai tanto belanta cai. Dus deze persoon was dus verslaafd aan drugs en toen hij dus door had dat hij elke keer weer viel en opstond. Ela disse me no te quiere, me no te mira ku Dios po ayudarme. En toen zei diegene van, hey, ik zie niet dat God mij kan redden. Dus de contexto het ciego, você no te mira ku Dios po ayudar. Dus in die context is hij blind, van hij kan niet zien dat God hem kan redden. Oké, dus ora você ciego as het in vez ku no te mira ku você de un crisis matrimonial. Dus wanneer je dus blind bent, dus niet eens door hebt dat je in huwelijksproblemen verkeert. Mes cos que you prodico tambe a canabai te den lodo nang. Dus net zoals de verloren zoon tot aan de modder tot in de modder terecht is gekomen. Tora la drenta de parti te abou di subida. Dus totdat hij op de allerlaagste plek in zijn leven was beland. Ora la realizar su condition. En toen besefte hij wat zijn conditie was. Su ojo abre o. Zijn ogen gingen op dat moment open. Pues mescos que individuo que está ciego, de qual no te mira su condición espiritual. Dus net zoals de individu dus die blind is voor zijn eigen geestelijke conditie. Manera Dios te mire. Dus die ziet het niet in zoals God het ziet. Siendo que está deplorable, manera se dice hoy miserable, pobre, ciego y sunu. Terwijl die persoon gewoon ellendig is, miserabel, naakt en blind. Oké, ora com ende, ora wat de sunu. Dus kijk even, wanneer je naakt bent. Oké, de público, wat zien die vergüenza, de verdad, porque tapa aquí, tapa allá, ora wat de público. Als je in de menigte bent, dan schaam je, dan voel je naakt, dan wil je bedekken, dan wil je iets op je mee bedekken. Ah, dus wat zien die vergüenza. Dus je schaamt je. Dus mes un cos, carabón, nos estudiando la Odisea, pobre, ciego y sunu. Dus bedenk goed, we zijn Laodicea aan het bestuderen. Arm, naakt en blind. Juist, we zo. En ellendig. Juist, ora we te sunu, e pareja te sunu. Dus wanneer de echtpaar dus naakt is. En no te cubrir que justicia de Cristo, nan dos como pareja, tanto individuo como matrimonio. Zijn ze dus niet bedekt met de gerechtigheid van Christus, dus niet als echtpaar en ook niet als individu. Juist, nan deshonesta doen nan vergüenza. Dus hun ongehoorzaamheid geeft hun schaamte. Ah, no que papi mas di mi casa, mi esposa, nan que bise coisa nan tin vergüenza papi di mi esposa, de nan familia nan conocinan. Dus ze willen niet meer over hun echtgenote gaan praten bij hun familie of vrienden, want ze schamen zich voor diegene. Ahora we de condition como pareja sunu ei. En als je dus in die conditie bent als die echtpaar die naakt is, automaticamente wordt exponeer mes. Dan ga je jezelf op een gegeven moment tentoonstellen. Y gente nan lo mirabo. En de mensen zullen je zien. Y nan lo saco hey, ti algo no te bonkovo. En dan zullen ze zien, hey, er is iets wat niet goed is met die persoon. Tu tempo wat bij iglesia sinto junto con casado de iglesia. Al die tijd kwam je dus samen met je echtpaar samen naar de kerk. Pero de repente nan te mirabo boso sinta. Maar opeens zien ze je dus alleen zitten. Unde su casata? Dan zeggen ze, hey, waar is die persoon zijn echtgenoot? Maar mire, dus gente te mirabo sunu. Dus de mensen gaan je naaktheid zien. Mas se bo busca mo di tapé com blachi de figo. Dus ook ga je het proberen te bedekken met olijfbladeren. Gente te mire. Maar de mensen zien het. Oké, ahora. Bande Isaías 9:6. We gaan nu naar Jesaja 9:6.
Isaías 9:6, nos está bij den. Laten we erin gaan. Oké, miro maar Genis batei. Yes. Broeder Genis, ben je er? Yes, het is compleet, maar in zijn stem. Oké. Hij is er volledig, ik heb zijn stem gehoord. Ja, zit bisa. Pasombro un yu anase pa nos. Un yu hombre ta duna na nos. Y el gobernación lo ta arriba su schouder. Yes. Su nombre lo ta consejero maravilloso, Dios poderoso, Tata eterno, Prince de paz. Man, no, kijk, waarom raar? Ons break it down. Que man, Jesus te nos kiko, nos consejero maravilloso. Dios. Dus Jezus, Zeg het maar. dus Jezus is onze geweldige adviseur. Oké, Dios poderoso. Het is de almachtige God. Tata eterno. De eeuwige Vader. En dan kiko mas, Wat nog Prince, meer? Prince de paz. Hij is de prins van vrede. Juist, que man wak. Hoop je bij jou nog tien problemen, nog sakuri bij je zeggen om quizás een psycholoog? Dus vaak als er in problemen zijn, dan rennen we vaak naar de psycholoog. Of un consejero matrimonial mundano. Of een huwelijkstherapeut Awo, lain poner sinegi. vanuit de wereld. Si perdón y reconciliación ta ding es santuario, Dus laten we het zo zeggen, als vergiffenis en verzoening binnen in het heiligdom is, solamente a través del santuario, no tiene otra forma. alleen maar mogelijk door het heiligdom. Salmo 77, 3. Dat bisabo, bo caminda o Dios, ta ding bo santuario. King ta grande manera nos Dios. De verdad? Dus, su camina ta ding es santuario, a través del santuario. Awo, Dus zijn weg is dus gaat door het heiligdom heen. correcto. Awo, con un gente awo, que no tiene conocimiento del santuario. Dus hoe kan u iemand die geen kennis heeft van het heiligdom, Perdonavo eigenlijk een counseling maneme seta. jou dus eigenlijk advies kunnen geven zoals het hoort? E perdonavo advies of filosofia nang e perdonavo, Hij kan je bepaalde adviezen op basis van filosofie geven, pero no tin wak. Dios quiere nos no solamente una reconciliación, pero promete reconciliación me se bien conversión. dus God wil ons niet alleen tot verzoening brengen, maar voor die verzoening moet er ook bekering zijn. Dus tanto e homo que me se ser convertir. Dus de man en de vrouw moeten beide bekeerd zijn. Realizar nan condición como pecador, na falla, nan de Dus dempica. ze moeten een conditie als zondaars beseffen. Ze moeten doorhebben dat ze fouten hebben Nan gemaakt. de ciego, miserabel, pobre y sunu. Ze zijn dus blind, ellendig, naakt. Un consejero matrimonial sin el conocimiento aquí de Jesús, que Jesús Espíritu denge, no por consejar me seta. Dus geen enkele wereldse huwelijkstherapeut kan dus een echtpaar het advies geven zoals God het wil. Mas se quando diploma tem colocar em sua muralha. En het maakt niet uit hoeveel diploma's ze misschien aan de muur hebben hangen. Dus é caminho de Deus tá dentro do santuário, não outro caminho mais. Want de weg van God gaat door het heiligdom. Er is geen andere weg. Não tem mais, wak, nós tá respeitar tu rende. Ah, você tem de bonde en stof. Kijk, we respecteren iedereen, want sommige mensen zijn gewoon goed in hetgeen wat ze hebben bestudeerd. Pero no tem finalmente perdão e reconciliação sem passar dentro do santuário. Oh. Maar er is dus gewoon geen vergiffenis en verzoening als je niet door het heiligdom gaat. Oké, waar kon je het dizer in Engels? Maar poner op het screen para nós mirar. Kijk hoe het hier wordt gezegd op het scherm. Ik heb het geel gearseerd. Juist. Então, in naam wat we mirar dingen King James Version. Dus dan zie je hier dus in de King James version. Het chama Jesus a wonderful counselor. En hij noemt Jezus dus de wonderbaarlijke therapeut. Juist. Prince of Peace. Hij is dus de prins van vrede. Pues Jesus é nos consejero maravilhoso. Dus God is onze wonderbaarlijke therapeut. E ora nós pensamos que não solamente nos tem consejo, pero também nos tem paz.
Wat doe je? Maar wanneer we bij hem komen, dan krijgen we niet alleen therapie, maar we krijgen ook gewoon vrede. Paz para nos matrimonio. We krijgen gewoon vrede voor ons huwelijk. Want verá, paz para nos relação quebrar com Cristo Jesus. Dus vrede voor onze gebroken relatie met God. E para tu resnango de visa awe pero minota mira Steven com minha relação podrecha e homem que não. En voor al diegenen die nu op dit moment zeggen, nee Steven, ik zie echt niet hoe deze relatie gered kan worden. Steven, deze man niet. Steven Waxi, vou passar dia de casa com minha esposa, bota mira com a mulher que tá roekeloos. Nee Steven, als je 1 dag met mijn echtgenote doormaakt, dan zie je hoe deze vrouw is. Nee, echt roekeloos. E mulher que tá maneira é besta de revelação de stress, é apocalipse de stress aí. Deze vrouw is als de vrouw in Openbaring 13. E mulher te bisa wak, vai je mira é bestia que Daniel não pode descrever, tá sendo minha esposa da. En dan zegt de vrouw, nee, weet je dus dat beest die Daniel niet kon beschrijven, nou zo'n beest, dat is mijn man. Pero Dios te bisa in Genesis 18:4. Maar God zegt dus in Genesis 18:14. Portem algo muito difícil para o Senhor. Is er iets onmogelijks voor God? Que Dios pode cambiar boa esposa com dragão de revelação de Daniel capítulo 7. Dus God kan jouw echtgenoot, ook al is het misschien de draak van Daniel 7. Of boa esposa com de beste de Apocalipse 13. Of het is de echtgenote die dus de beest is van de apocalypse. Openbaring, juist. Openbaring. Juist. Pero que te bisa, não tem nada difícil para Deus. Deus pode cambiar o homem, cambiar a mulher. Tá conversando met je. Maar er is dus niks onmogelijks voor God. God kan de man veranderen, hij kan de vrouw veranderen. Oké. Acordar-me, ora na final me contava uma história. Final die thema. Herinner me dat ik aan het einde van het thema dat ik een verhaal ga vertellen. Oké. Agora, para nós vir back para Deus por reconciliar o pecador back com ele. Dus wanneer we weer dus terugkomen, zodat God dus de zondaar kan verzoenen met hemzelf. Het processo aqui, nós 5 passos dentro do santuário, meneer, se você We moeten dus door het heiligdom heen gaan, net zoals we net al hebben gezegd. Oké, rapidamente miro maar Genesis Éxodo 25, versículo 8. We gaan dus snel naar Exodus 25, vers 8. Oké, so nós também mira de bico caminho de vida e persona of pareja. Deus não te bando mais in seu coração, que te quebrar. E dat per se eigenlijk... sorry. Dus we gaan dus nu even kijken wat er gebeurt wanneer iemand dus gebroken is dat Jezus niet in de hart woont. Juist. Dat per se lo que te quiebra é relação entre gente que Deus te picama em nossa vida. Dus hetgene wat de relatie tussen de persoon en God verbreekt is zonde. Juist. Isaías 59, versículo 1 y 2. Jesaja 59, vers 1 en 2. Oké, wat je hebt aan me Argenis, binnen 5, 8? Heb je dat voor me, Argenis? 25, 8? Yes. Amen. Ilagan entra santuário para mim que da Biba, mei di nou. Que men Dios que para un santuário. Pasi Kiko? Zie? Pa Biba mei di nou. Dus wat wil God doen? Hij wil dat ze een heiligdom maken, zodat hij in hun midden kan wonen. Juist, que men Dios que Biba mei de pareja. Dus God wil tussen zijn volk wonen. Mei de individuo, paco e outro individuo na de igreja. Hij wil dus midden tussen de personen leven. Treze reconciliação. Hij wil verzoening brengen. Wat picata pone ita treze separação entre gente com gente, entre homem e mulher. Dus zonde brengt scheiding tussen twee personen of een man en een vrouw. Wat, op je benen zo'n paraketo eigenlijk, con nos matrimonio, tinge berke santuario dambe. Dus vaak staan we er niet bij stil dat ons huwelijk eigenlijk te maken heeft met het heiligdom. We zijn ora com ita studie tema na akimi romano, prome com ipo presente awe. Dus voordat ik deze thema's aan het bestuderen was, voordat ik het dus kon presenteren vandaag. Maar pide Dios, Señor, ayúdame, hasta Señor, perdoname. Toen vroeg ik aan God eigenlijk echt, vergeef me. Dus ora bo quiere que qualquer sábado botasse algo, gewoon concutar com a esposa, de mi caso zo met amo, pa com minha esposa. Dus als je dan soms denkt dat je bepaalde dingen doet naar je echtgenote toe, ik heb het niet over mij, dus dan is het mijn echtgenote.
Y quer saco we get away with it. En dat je dat dan doet en denkt dat je er gewoon mee wegkomt. Den wisje we erbij toppen ke koi cara. En in het oordeel ga je dat gewoon tot aangezicht zien. Je to konde men kopa esposa tambe. En dat geldt dus ook voor de echtgenoten. Pese no tinha excuus aan pa sombra en tot de pc aan mi asi tal no tinha excuus. Dus er is dus geen excuus om te zeggen nee, want diegene heeft dat gedaan, dus daarom heb ik dit gedaan. Dingen santuario we erbij toppen ke koi. Dus je zal het tegenkomen in het heiligdom. Ok, dus het is PC nos meste baise que Jesus kuta nos consejero maravilloso. En daarom zegt het, we moeten naar Jezus gaan, want Hij is onze wonderbaarlijke therapeut. Y no se con consejero mundano, con tu respect. En met alle respect, maar niet naar een wereldse therapeut. Vooral nos como cristian. En zeker niet voor ons als christenen. Nos tem consejero más alto, que te Prince de Paz, Tat eterno, We hebben een therapeut Dios die veel poderoso. hoger is. We hebben een therapeut die veel hoger is en dat is onze prins van vrede. En hij is Juist. wonderbaarlijk. PC mes como pueblo de Dios nos no te suppose eigenlijk die ting tanto divorcio y separación entre nos sini. Dus eigenlijk als het volk van God zouden er niet zoveel scheidingen moeten zijn tussen het volk van God. Ja, siendo que nos tem conocimiento de santuario, nos broma que santuario. Terwijl we dus kennis hebben van het heiligdom, we scheppen ermee op. Ok, hoy vemos dice, este pueblo que tiene verdad, nos adventista en de dia. Vaak zeggen we nee, wij zijn het volk met de waarheid. Wij zijn het volk van de zevende dag Adventisten. Pero toch Dios moest nos wakke rei di divorcio entre vosotros. En toch zegt God nou, kijk eens even de getallen van scheidingen binnen jullie. Tussen jullie. Ese de moest we tiene teoria de santuario, pero no e práctica de santuario. En dat laat dus eigenlijk zien dat wij dus de theorie hebben van het heiligdom, maar niet de praktijk. Impossível que nós tenhamos o santuário. De prática en de toch divorciar. Kom je erbij? Het is onmogelijk als wij het heiligdom eigenlijk praktiseren, dat we dan alsnog scheiden. Dat is onmogelijk. Pues Dios te sina grande que por hiba nos door de experiência de santuário. Dus God is dus zo groot dat hij dus ons door die ervaring van het heiligdom heen kan brengen. Pasina essa reconciliação entre eco indivíduo of também entre esposo e esposa. Zodat hij verzoening kan brengen tussen dus bij een echtpaar, maar ook bij de individu naar Jezus toe. Ok, agora, lá me diz sidestep rato. Dus ik maak nu even een zijstap. Wak, pode ser algo que entre nós. Dus misschien zijn er nu personen tussen ons. Mas ayer ende se pergunta, pero Steven, que tal pesnanco nota tem sucesso de nan matrimônio? Gisteren kreeg ik dus de vraag van, maar wat bij de mensen die dus geen succes hadden binnen hun huwelijk? Que tal de nan? Wat is er dan met hun? Kiko nan tinko asi? Wat moeten zij dan doen? Ok, mite diz bisi perigoso, tenha paciência, mas nós também deal que pedi também. Ik wil jullie vragen om alsjeblieft nog even geduldig te blijven, want we zullen ook dat deel gaan behandelen. Que men não perde nenhum tema, mas o min bula aqui by ai, me tem canal de sequência. Dus ik kan niet van hier naar daar springen, want we moeten dus in een bepaalde structuur verder gaan. Ok, agora, bo caminda te dingen santuário, de berat? Nou, je weg is dus in het heiligdom. Ok, dus a palavra de visa claramente, bo caminda o Dios te dingen santuário, bo caminda. Dus het woord zegt al, uw weg is in het heiligdom. No mi caminda. En niet mijn weg. No caminda de esposa. Niet de weg van de echtgenote. Ni de esposo. En ook niet van de echtgenoot. Ni como individuo. En ook niet als individu. Proverbios 4:2. Spreuken 14:12. Tem caminho que te parece recht den vista de ende. Er is een weg die recht leidt in de ogen van de mens. Sim, juist. Pero su final te caminho de morto. Maar zijn einde leidt tot de dood. Pensei, nós temos que buscar se nós queremos sanação of vida de nosso matrimônio. En daarom als we dus genezing willen hebben of leven in ons huwelijk. Solamente astri é caminho através de caminho de Deus. En dat gaat dus ook weer door de weg van God. Ok, dus nós moeten seguir o caminho de Deus e stop de seguir nos próprio caminho dan. Dus we moeten stoppen om onze eigen wegen te bewandelen, maar we moeten die van God kiezen. Ok, agora não duvida,
Nossa dingen counseling matrimonial. E counseling para o indivíduo com Cristo. Nou, vergeet dus niet dus dat we dus in de therapie zitten bij Jezus. Ok, dus hier é pergunta na cada pareja awe. E cada Dus dan- indivíduo awe tá. Dus de vraag aan elke echtpaar of aan elk individu: Bota disposto a someter boca minda nan para seguir som de Deus? ben je bereid om je eigen, dus jezelf te onderwerpen, zodat jij de weg van Jezus kan volgen? Pessoal, se você quer deriva bo own way, Want als je op je eigen weg blijft, não por passa door de santuário, bo não por llegar na reconciliação. dan kan je dus niet door het heiligdom en dan kom je dus niet tot verzoening. Dus bo mes está disposto para stop com o mes caminda e aceitar o caminho de Cristo. Dus je moet bereid zijn om te stoppen met je eigen wegens en die van Jezus te accepteren. Alright, ok. Dus bo mes se someter completamente na o único caminho qual é de Deus. Dus je moet je volledig onderwerpen aan de enige weg en dat is God. Juist, poniendo banda bo mes caminda logicamente. Terwijl je dus op dat moment je eigen wegen dus eigenlijk verlaat. Agora, ito bisabo bo caminda o Deus, en te bisa En hij bo zegt caminda nan. En hij zegt dus uw weg, heren. En hij zegt niet uw wegens. Correcto, Eén mas weg. juist, mas tá caminho ting, of forma ting solamente para llegar na reconciliação. Want er is alleen maar één weg, er is één manier om tot verzoening te komen. Juist, we zeggen tur karakteristika, tur costumbre, tur cosco e hombre e mulher ting, Dus alle karaktereigenschappen, gewoontes die de man of vrouw heeft, na meester abandonanan para não por aceitar isso de Cristo. die moeten ze verlaten om die van Jezus te kunnen accepteren. A menos que não quepa na matrimônio vira éxito back. In ieder geval als ze willen dat ze succes hebben binnen hun huwelijk. Mescos que tem entrada, bom, nós mira que porta só tem de santuário. Hebben we niet gezien dat er alleen maar één deur is, één ingang is bij het heiligdom? E é mesmo ingang e tem mesmo uitgang. En dezelfde ingang is dezelfde uitgang. Que men no bule cura passa in de bai. Dus je kan niet over het hek heen springen om naar binnen te gaan. E hombre e mulher of indivíduo tem que passar door e mesmo porta. Verdade? Dus de man en de vrouw of het individu moeten allemaal door dezelfde deur gaan. Entra wak te menko buta conte pe homem buta conte pe mulher. Tem totalmente partijen aqui. Hetzelfde wat geldt voor de man, geldt voor de vrouw. Er is geen partijdigheid. Juist, pessoal. Ito bisaba weer dus ta entrada ting, ok? Solamente maneira para el matrimonio poder llegar a reconciliação back de novo. Dus je hebt één ingang en je hebt één manier waarop de echtpaar tot verzoening kan komen. Ok, Isaías 53:6. Laten we nog eens. Miro maar eens wat on. Laten we naar Jesaja 53:6 gaan. Argenius, ben je daar? Ok. Yes. Stay. Ok, losse, miro. Los het maar. Isaías 53. Sim, Jesaja versículo 53. 6. Yes. Vers 6. Porque te bisa, nós tur acá na dual maneira carne. Cada aco é su mes caminda, mas Senhor se é iniquidade nós tur bariba je. Juist. Que men die kiko que te bisa, cada a su mes caminda. Dus wat zegt het? Iedereen nam zijn eigen weg. Juist. Dat pensei mes é conhecer separação entre o homem e a mulher of indivíduo para Cristo. En daardoor kwam een scheiding dus tussen de man en de vrouw of de individu met Christus. Maar zo, o homem que bij links, que bij links, Want de man wil links gaan, pero a mulher que bij rechts. maar de vrouw wil rechts. En não está bem. En dat gaat niet. Você pergunta a Cristo, Jesus, qual boca minda? Maar de vraag is, Christus, wat is uw weg? Jeremias 6:6, ora wat parando caminho puntra. Jeremia 6:16 zegt, als je ergens bij een weg staat, vraag. Quate caminda. Vraag wat de weg is. E ora bon e cana denje. En als je het hebt gevonden en erin wandelt, Lo etrese descanso para vosso alma. Vamos ver? en dan zal hij dus rust brengen voor je ziel. Lo Zie je dat? etrese descanso entre abo e bo esposo. Abo e bo esposa.
Dat zal er rust brengen tussen jou en je echtgenoot of echtgenoot. Oké, laten we eens wakker zitten que me interessele. Laten we even naar deze citaat gaan kijken. Ik zal het oplezen. Ja, we zullen erbij kwijt completo. De visa. Want ik ga het niet helemaal lezen. De vida matrimonial, gente hombre y gente mujer timbiata acto como mucha indisciplina y perverso. Dus het zegt dus in huwelijken gedragen de man en de vrouwen zich soms als onverantwoordelijke kinderen. Oké, zeg je de Adventist Home pagina change socio, paragraaf 3. En dat staat dus in het boek Adventist Home, pagina 118, paragraaf 3. E esposa dat desea su camina. Dus de echtgenote verlangt naar haar eigen weg. Y esposa dat desea su camina. En de echtgenoot verlangt naar zijn eigen weg. Ni de dos no está dispuesto pa ceder. Dus geen van beiden zijn bereid om toe te geven aan de ander. Então, wak, é visa e condição de coisa na aqui potrese solamente e infelicidade mais grande. Dus deze situatie kunnen alleen maar ontevredenheid brengen. Juist, não tem possibilidade de felicidade de matrimônio assim. Er is dan geen geluk binnen het huwelijk. Juist, a menos que não que cede na outro, de verdade? Nou, dat is alleen als ze toegeven aan elkaar. Waar komt Pieter? Zie je maar, den testimonio para la iglesia tomo 4. Er is nog een citaat uit Getuigenissen voor de Kerk. Ok, mas isso com Pieter só, de visa muito não te permitir para seguir no próprio caminho lo nota feliz. Dus kinderen die ervoor wat repeat je? Muito não te permitir para seguir no próprio caminho lo nota feliz. Kinderen die toestaan om hun eigen weg te wandelen, zullen niet gelukkig zijn. Yes, nanta inquieto of restless en discontent. Zijn onrustig. Juist. Zijn onrustig, ontevreden. Que me en matrimônio caminho de esposo e esposa de seguir na mesma caminho não tem felicidade at all. Dus voor die echtgenoten en die echtgenoot, dus voor de echtgenoot en de echtgenote is er in dat huwelijk geen rust, geen vrede. Juist, de persoon pergunta waarde zie. En daarom was de vraag gesteld. Bota dispuesto esposo of esposo para abandonar o caminho de seguição de Cristo? Echtgenoot of echtgenote, ben je bereid om je eigen weg te verlaten en die van Christus te volgen? Oké, waar kijkt Jesus aan? Miro maar eens. Mattheüs 6, versículo 10. Kiko Jesus avisa. Let goed op wat Jezus heeft gedaan in Mattheüs 6, vers 10. Vers 10. Juist. Mattheüs 6, 10. Juist. Cubo reino vim. Bo voluntad so na terra, mescos cu den cielo. Oké. Dus, quem cubo voluntad sucede. Dus dat uw wil zal geschieden. Heb je dat gezien? Que men Cristo no avisa su tata. Ai no, mi caminho me te sigue. Dus Christus zei niet tegen zijn vader, nee, ik wil mijn eigen weg volgen. Wat binsi, met de baste in de grandi tata, que men die, met de bijjaya. Nee vader, ik ben gekomen en ik ben toch volwassen genoeg, ik denk dat ik die kant opneem. Bondi na di bisami. Je hebt me niks te zeggen. Met de grandi sufficiente, een grandi mita. Nee, ik ben al volwassen genoeg, ik ben een grote man. No, pero Jesus así Kiko, ela somete su caminho para tu me caminho de tata. Maar wat heeft Jezus gedaan? Hij heeft zijn weg onderworpen, zijn wil onderworpen, om de weg van zijn vader te volgen. Então esse é exemplo para esposo não, você Cristo tem nome, de verdade? En dat is dus een voorbeeld voor de mannen, want ja, Jezus is een man, is het niet waar? Voor de echtgenoten. Prome e homem tem que someter het sacerdote de casa, de verdade? Want de man is de hoge priester van het huis, of niet? Ele tem que someter na Cristo na primeiro lugar. Dus hij moet op de eerste plaats zich onderwerpen aan Christus. E a mulher te someter na homem. En de vrouw onderwerpt zich aan de man. Door que homem te someter na Cristo. En doordat de man zich onderwerpt aan Christus. E junto na cana de caminho de salvação. En samen wandelen ze dus op de weg van redding. Mas se o homem te seguir seu próprio caminho. Want als de man zijn eigen weg bewandelt. Seja que a mulher te someter sim of não, a mulher tampouco salva. Dus of de vrouw er nou voor kiest om zich te onderwerpen of niet, de vrouw kan dan niet gered worden. A menos que a mulher tenha relação com Cristo, de verdade?
Tenzij de vrouw een persoonlijke relatie heeft met Christus. Dus je pergunta tá, maneira se mira riba pantalla, e pergunta da binha trove. Dus we zien het op het scherm. Dan komt de vraag nogmaals. Bota dispuesto para banda, para poner bo próprio caminho de banda e aceitar isso de Deus? Ben je bereid om weg te gaan van je eigen wegens, om die van Christus te accepteren? Através do santuário para se ter reconciliação entre abo com Deus e abo com o esposo ou a esposa. Dus door het heiligdom, zodat hij verzoening kan brengen tussen jou en je echtgenoot of echtgenote en met jou als individu. Oké, dus eu even mira mi tempo vai aqui na, tempo Nou, ik zie dus dat mijn tijd nu voorbij is. No problem, nós está fixe. Maar geen probleem. Oké, se é gente, se é mulher bisa tem aqui, mi no que sigue é caminho aí, of é homem bisa aí. Kijk, als de vrouw nou zegt, ik wil die weg dus niet volgen, of de man zegt dat. Anterior turdosta queda para fora de santuário. Dan blijven beiden buiten het heiligdom. Juist, anterior na de bijkas. Sin perdão, sin Dus reconciliação. dan gaan ze dus naar huis zonder vergiffenis en zonder verzoening. Era, o Cristo binanda de problema sério. En als Christus komt, dan zitten ze in een groot probleem. Pero what about si esposo of esposa como individuo bisa a mí sí que se camina, pero otro no? Maar wat nu als één van de twee binnen het huwelijk, dus de echtgenoot of echtgenoot ervoor kiest om zijn eigen weg te verlaten en Jezus te volgen, wat dan? En de andere niet? Anterior a persona te sigue como individuo para con Cristo, eso. En dan zal die persoon als individu alleen verder gaan naar Jezus. Com sua relação com Cristo. Met zijn relatie met Christus. De contexto Deus está no primeiro lugar. Dus in die context staat God op de eerste plaats. Botinco pone Deus no primeiro lugar. Não tem outra opção, se você salva. Je moet God op de eerste plaats stellen als jij gered wil worden. Er is geen andere oplossing. Bo vida botin bij testificar e outro kuno que cana de caminho de Deus. Kiko significa cana de caminho de Deus. En jouw leven moet nu een getuigenis zijn voor degene die niet op die weg wil wandelen, wat het betekent om op de juiste weg te wandelen. Agora bom, Deus é amor e botamos me se manifestar é amor. Bedenk goed, God is liefde en ook jij moet die liefde weer openbaren naar je echtgenoot of echtgenote. Yes, correcto. Dus Kiko é pecador me se iba no santuário normalmente para por favor reconciliar com Deus. Dus wat moest de zonder altijd naar het heiligdom brengen eigenlijk om verzoend te worden met God? Segundo a palavra de Deus, lamchi e tingo 13. Dus volgens het woord van God is dat een lam dat hij moet brengen. Pergunta, Kiko esposo e esposa me se 13 na el santuário para por perdão e reconciliação? Een vraag. Dus wat moet de echtgenoot of echtgenote brengen zodat zij verzoening kunnen krijgen? Lamchi. Een lam. Dinge tempo ja? Dus in die tijd was het de lam. In dit tempo aqui, Cristo Jesus. Is het Jezus Christus. Mas o Cristo Jesus é lamchi verdadeiro, não é verdade? Nós não usamos lamchi actual awe. Want Jezus is de werkelijke lam. We hoeven nu geen echte lam te gaan zoeken. Dus Cristo é o único que pode trazer reconciliação de outra palavra. Dus met andere woorden is Christus de enige die verzoening kan brengen. Cristo é sungo de esperança para tu matrimônio awe, tu relação entre Cristo e Ende. Cristo. Dus Christus is de redding, is de hoop van alle huwelijken. Dat is Christus. Ja, is Cristo dat traz gozo, segundo Salmo capítulo 5, versículo 2. Sirve Senhor com gozo. Dus volgens Psalm 102, dus 100 vers 2, is Jezus vol van vreugde. Dus als je hem dient, dan zal je gevuld zijn met vreugde. Juist, pois é bondade de Deus que chama pecador na reconciliação. Want de goedheid brengt de zondaar tot verzoening. Pois é simples hecho que você tem desejo para o consejo matrimonial aqui. Toma lugar. Dus het simpele feit dat je eigenlijk al op zoek bent dat deze therapie van start gaat. Oké, essa aqui traz gozo de meu coração nou, Dat kan dus vandaag vreugde brengen in je hart vandaag. Pois tem esperança para tu matrimonial. Lá em BC, com segurança, tem esperança para tu. Laat me dat eventjes met zekerheid zeggen. Er is hoop voor alle huwelijken.
Anche wat de ciego want de mira. Ook al ben je blind en je ziet het niet. Anche wat de sunu y wat de sinti vergüenza di bo pareja. Ook al ben je naakt en schaam je voor je echtgenoot of echtgenote. Anche wat no pot droom is wat de miserabel. Ook al ben je Pobre. slapen omdat je ellendig bent, arm. Pero Señor di binse que mi turco ta cansai cargame. Tu donavo con sosiego pa bo matrimonio. Maar de Heere zei, kom bij mij allen die belast en vermoeid zijn. En ik zal je rust geven in je huwelijk. Y demo relación pa cu Cristo, man. En in je relatie met God. Amen. Ja, we noche mi tingo termine aqui na mi te quere, pa mi doen espacio. En vanavond zal ik het dus hier af moeten sluiten, zodat ik nog even de ruimte kan geven. Y mi te sluiten, mi te seré je forma aqui. En ik zal het op deze manier afsluiten. Heb je gedacht nog aan je verhaal wat je wilde vertellen aan het eind? Ah, ja, ja, ja. Ja, is la me square vooral, pro me comigo, será que parte aqui. Dank je voor acordar. Oké, laat me eerst... Oké, bedankt voor de herinnering. Ik zal eerst afsluiten met het verhaal. Yes, yes. Voordat we verder Dat is een senhora. Er was een mevrouw. En die senhora aqui não sabe que o ding, vamos dizer, en aan die massa edad, en aan die antes. Dus we weten dus van de vrouwen van met hogere leeftijd vanuit het verleden. Na outra maneira, hoop die nos awe. Dus ze zijn niet als velen van ons vandaag. E senhora aqui, seu esposo, En de echtgenoot van deze mevrouw, sabe dat in hoop mulher for. zij wist dat hij heel veel vrouwen had buitenshuis. Anche ete is un principal, besomba moet biba dinge casa, te casaco ne. Zij was vrouw nummer 1, want ze waren getrouwd en hij woonde met haar in huis. Pero moet in hoop amante. Maar hij heeft heel veel bijvrouwen buiten. Awo, mulher aqui promete, ete zonder su casaure bing, dus esposo. Dus in het begin ging ze altijd schreeuwen tegen haar man als hij thuis kwam. Ete strika su panha com rabia. En ze streek zijn kleren met heel veel haat in haar lichaam. Ja, cozinhar com rabia, pessoa, essa que é moet ganhar. En ze kookte dus ook met haat, want ze wist dat hij haar voorloog. Ora amo binha noite casca e cabeçalho se que mante nang ete zundre. En wanneer de man thuis komt nadat hij bij die andere vrouwen is geweest, ja, dan schreeuwt ze tegen haar man met alle reden. Juist. Met alle goede reden. Amber aqui em dado momento bem fallecer. En op een gegeven moment was deze man overleden. Kwam deze man te overlijden. Ora que la beidera esposo. En toen hij dus toen deze mevrouw haar echtgenoot ging begraven, ela começou a llorar. Toen begon ze te huilen. Passou, ela mira que o homem aqui a morrer dinge condição. Want ze zag dat hij dus in die conditie is gestorven. E dinge condição é het pafoge santuário. En in die conditie is hij dus buiten het heiligdom. E ora Cristo bem é homem de um problema sério. En als Christus komt, dan is die man in grote problemen. Pero lo qual a duel e esposa aqui, senhora aqui. En wat deze mevrouw nou eigenlijk verdrietig maakte. Que em vez de assumir homem passou a de condição. Dus in plaats van haar man boos op haar man te zijn omdat hij in die conditie zat. É por a reza pe. Had ze voor hem kunnen bidden. Você começa a compreender que o homem estava vítima de Satanás, nada outro. Ze had moeten begrijpen dus dat hij een slachtoffer is van Satan, niks meer. Que é boosdoener de Satanás, não seu esposo. Dus dat de boosdoener eigenlijk Satan is en niet haar echtgenoot. Então ela falha de reza para seu esposo. En ja, het ontbrak aan gebeden, ze had meer moeten bidden. Então coi a duele. En dat maakte haar verdrietig. Você em vez de estava ajudança para seu esposo, e mesmo ajude para o inferno. Dus in plaats van een hulp te zijn voor haar echtgenoot, heeft ze hem zelf geholpen om daar in de hel terecht te komen. Juist. Sowieso via Jesus binnen. Dat waren nou aqui. Ja, dus niet hel nu. Dus niet hel nu, maar pas wanneer Christus komt, even corrigeren, zodat er geen miscommunicatie komt. Juist. Dat mij ajude bij perdi. Dus ze heeft hem geholpen om verloren te gaan. E coi duele. En daar had ze spijt van. Pensei depois ela começa assim, que em vez de brinca com in de bek. Ja, En toen leerde ze dus in plaats van tegen mensen terug te vechten.
Eu tenho que fazer oração para a pessoa. moet je dus bidden voor die persoon. Dá exemplo para a pessoa. Wees een voorbeeld voor die persoon. E se quando tanto pensando em matrimônio que está passando em zona cora. En dat geldt ook voor de personen die dus nu binnen hun huwelijk door de rode zone gaan. E também pensando que tem uma relação para com o outro de igreja, para fora igreja, colega, não de trabalho, whatever. Maar ook voor de personen die dus relaties hebben, dus vriendschappen binnen de kerk en met hun collega's. Não vai brincar back. Ga niet terugvechten. Nós lutamos não contra carne e sangue, não contra minha esposa ou minha esposa, ou contra minha jona. Dus onze strijd gaat niet tussen vlees en bloed. Het gaat niet om echtgenoten en echtgenoten tegen onze kinderen. Senhor, contra o oeste não celestial. Maar tegen hogere machten. Nós temos que mirar a gente como vítima, que nós temos que rezar para salvar. We moeten dus de persoon zien als een slachtoffer, dus dat we voor diegene moeten bidden zodat hij gered kan worden. Se me casar bem condições, me tenho que rezar, Senhor, je de salva, je de salve de coi. Dus als mijn echtgenoot of echtgenoot daarin zit, dan moet ik dus juist bidden zodat die persoon gered kan worden daaruit. E segundo a reza, En dus terwijl je aan het bidden bent, Deus está trago o tambe. dan werkt God ook door jou. E Deus quer transformar o tambe. En God wil ook jou transformeren. Dentro do um les, amen? Er zit in alles een les. Daniel, 13 jovens hebreu, mestre passa de forno de candela. Promego Dus na in minha Daniel moesten die jongeren dus door het hete vuur heen. Zoals we konden zien. Passando de dia na mire glória de Deus, amen? Dus terwijl zij doorheen gingen, zagen ze dus de glorie van de Heer. Não te duche para passar de prova, pero é necessário para crescer. Het is niet leuk om door beproevingen heen te gaan, maar het is wel belangrijk om te groeien. Oké, laten we nog zeggen de forma aqui. Dus laten we op deze manier gaan afsluiten. E meester, pecador, meester, confessar seu pecado na riba cabeça de elamchi, acaba mate. Dus de zondaar moet de zonde belijden over het hoofd van de lam en daarna moet je hem doden. Kiko é pecador, mas nós mira riba screen tá mira, mas poner riba screen para opo note, saca po 3 DJ, by casco nele, C3 via, 5 via. Dus ik heb het hier op het scherm geplaatst van wat ziet de zondaar daar. En ik heb het voor je geplaatst zodat je er een foto van kan maken. Neem het mee naar huis zodat je ernaar kan kijken en bestuderen. Kiko abota mira ave, orbota mate lamchi simbolicamente. Wat zie jij wanneer jij nu symbolisch deze lam gaat doden? Abo, no condition di bocasa, of no proimo. Dus niet de conditie van je naaste of van je echtgenoot of echtgenote. Abo também mira personalmente, bo picanan, Kiko bo picanan asigo Cristo. Jij gaat dus zien wat jouw zonde met Christus heeft gedaan. E bota mira Kiko apone como relação a llega lá visa dinge zona cora ei. En je zal dus ontdekken waardoor jouw huwelijk in die rode zone zit. Bota bem mira como tambe a fai, tá bo esposo sono, bo mes. Abo En dan tambe zal je zien. En dan zal je zien dat je zelf ook fouten hebt gemaakt. Dus niet alleen je echtgenoot of echtgenote. Nós todos a faia. Beide hebben fouten gemaakt. Ta ami cubo aí be relação aqui de estado deplorável que tá. Jij en ik hebben deze relatie tot deze ellendige punt gebracht. Aqui não Deus te ba tanto homem como plata boven na mira na condição. Op dit moment zal God dus de man en de vrouw beide helemaal tot de grond neerhalen. Zodat ze hun conditie kunnen zien. Individuo mescos. En dat geldt dus ook voor de individu. Pues ding e condição deplorável aqui individual e saki aiba e matrimônio ding forma maneira tá assim. Dus op een individuele manier hebben beide er persoonlijk voor gezorgd dat het huwelijk zo ellendig is geworden. E com nosso matrimônio ding e condições, nós crucifica Cristo de novo. En met ons huwelijk in die conditie kruisigen wij Christus opnieuw. Amen, amen. Dus awe mi romana. Dus vandaag, mijn broeders en zusters, mescos que pecador te confessar su pecado ribelamchi. Dus net zoals de zondaar zijn zonde beleidt op het hoofd van de lam, assim você também me se confessa vosso pecado individualmente na Cristo no momento na aqui. En zo moeten jullie ook individueel allemaal jullie zondes belijden aan Christus. Tur dos me se realizar een condition culpável.
Beiden moeten dus besef hebben van hun ellendige status. Todos estão responsáveis pela condição deplorável de matrimonio. Ze zijn beide verantwoordelijk voor het ellendigheid binnen hun huwelijk. Juist. Percebe a noite? En daarom vanavond Nós podemos dizer que todos da fout. kunnen we dus Todos. zeggen dat ze beide fout zijn. Todos me se trabalham na reconciliação. Ze moeten beide werken aan verzoening. Juist. We busca gewoon plaatje, leva como põe até aqui. Dus nós seremos que saque que plaatje aqui para o mira. A noite, não vai mais largo. Ik zal niet verder gaan, maar we zullen dus gaan afsluiten met een plaatje. En ik wil een illustratie laten zien. Correcto. Dus aqui mirum hanan te lo qual nós te focus houden. De verdade? Dus hier, mijn broers en zusters, hier is hetgene waar we op hebben gefocust. Es santuario. Dus het heiligdom. Misericórdia e perdão. Reconciliação. Genade en vergiffenis. Através de santuário. Dus verzoening door het heiligdom. Através de Cristo Jesus. Door Jezus Christus. Deus tem Cristo. Reconciliando o mundo back die dus com de wereld verzoent, die de wereld verzoent met zichzelf. Miro mano, nós chega de mira matrimônio de forma aqui. Mijn broers en zus, we hebben vaker dus huwelijken gezien op deze manier. Op die bijna zit in het thema aan de kant de floor. Bij ja, ik moet weer komen een floor. Is het leuk sowieso wat ik zeg. Bij ja, kom een auto, kiko. Dus vaak horen we die onderwerpen van hey, koop bloemen voor haar, koop een auto. Cultuur en bloemen, cultuur en auto, nee, divorce, dat kan je toch. Maar met die bloemen en allemaal auto's zal er toch een scheiding komen. Wat ik cobren we salario, AW, regelen, moet weer toezien, divorce, dat kan je toch. Je ontvangt vandaag je salaris, je geeft de vrouw allerlei cadeaus, de scheiding zal toch komen. Juist, per sombra e costa ko e ami, 10 muri, tan tenke no muri, opogumba quando flor guboge, divorce, dat kan je toch. Daarom, want de eigen ik moet eerst sterven. Zolang je dat niet doet, kan je allerlei cadeaus kopen wat je wil, maar de scheiding zal toch komen. Pese Jesus die mio, no do nami regalo, do nami bo coração, koi mi ke, klaar. En daarom zei Jezus, mijn kind, geef me je hart. Dat is hetgene wat ik wil. Ik hoef geen cadeaus. Juist, plata ko ora di mi, tami me do nami koi. Zilver en goud is allemaal van mij. Ik heb het je zelf gegeven. Do nami bo coração, koi so. Geef me je hart, alleen dat. Laat ons rezar, we promego nos bij de pergunta. Laten we bidden voordat we naar de vragen gaan. Tata de amor, ave noite, nós bimbo dilante, o tata. O liefdevolle Vader, vanavond komen we voor u, Vader. Nós realizar, Senhor, que nós está pobre, cego, miserável e sunu. We hebben beseft, Heer, dat we arm, naakt zijn, blind en ellendig, Heer. Nos matrimônio nanta deplorável, miserável, pobre, cego e sunu. Onze huwelijken zijn ellendig, miserabel, naakt, arm en blind. E nos bidden aan personal para com Cristo e mengo. En voor onze persoonlijke leven hetzelfde. Pese ave Senhor, perdonar-nos, tata. En daarom ook vandaag, Heer, vergeef ons. Pois nós crucificamos de novo através de nosso matrimônio deplorável. Want we hebben u opnieuw gekruisigd, Heer. Cada vez que nós peca, Senhor, o mundo tá mira que nós não tá divo, nós não tá cubo, tata. Elke keer wanneer we zondigen, Heer, ziet de wereld dat we niet van u zijn, Heer. We zijn niet één met u. Nós crucificamos, nós corta Cristo sua reia com o diabo. We kruisigen Jezus, Heer. We gaan vreemd met God. Pero ave Senhor, danke que va trazer reconciliação através de Cristo Jesus. De novo. Maar we bedanken u, Heer, dat u nogmaals verzoening hebt gebracht, Heer, door Jezus Christus. Danke para o amor, tata. We bedanken u voor uw liefde, o Vader. Danke para Cristo Jesus que seu sangue agora derramado na cruz. We bedanken u, Heer, dat Jezus Christus zijn bloed heeft gevloeid aan het kruis. E através de seu sangue ave nos poranya sanação, curação. En dat we door zijn bloed, Heer, genezing kunnen krijgen, Heer, redding. Senhor, me interessa ave para todo matrimônio na Senhor para poder reconciliação e paz, Senhor, dentro de também. O Heer, ik bid, Heer, voor alle huwelijken, zodat u vrede en rust kan brengen, Heer, en ook voor die van mij.
E também, Senhor, para nós como indivíduo, para o outro, da igreja, do mundo, do caminho que nós está. En ook voor elk een individu, heren, voor in de wereld, voor als we in de kerk zijn, waar we ook mogen zijn. E para nossa relação para Cuba, na primeiro lugar. En met onze relatie met u, Heer, op de eerste plaats. Dank je, Tata, de amor. Nós agradecemos, Deus, Tata. We bedanken u, liefdevolle Vader. We bedanken u. Dank je, Tata, in nome de Cristo Jesus. We bedanken u, Vader, in naam van Jezus Christus. Amen. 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 Agora, bisa sabe que nós terminamos o romano estima, para nós bairro, switch bij Jennifer. Laat me dit nog even zeggen, geliefde broeders en zusters, zodat we daarna verder kunnen gaan met Jennifer. A mim, personalmente, mi romanan, mi nota esse tema, gente que está sentindo mais perfeito, não me está esse tema aqui. Broeders en zusters, ja, wat ik wil zeggen is, ja, voor iemand die denkt dat hij perfect is, moet deze thema's niet brengen. Pero juist para a mim mesmo, não está perfeito. Maar juist omdat ik zelf niet perfect ben, E mijn bobisa que mi matrimônio é top, de verdade? en ik kan dus ook niet zeggen dat mijn huwelijk de geweldigste is die aan de top staat. Pero a vezes eu papai come através de tema aqui. Maar vandaag heeft God met mij gesproken door deze thema's. Para mim também trazer para meu matrimônio. Zodat ik ook kan werken op mijn eigen huwelijk. Eu não penso que um homem sentar aqui num matrimônio cookend nada completamente é só so de dentro também. Dus denk niet dat hier een man zit van, oh, dat alles koek en ei is binnen zijn huwelijk. Nee, ook bij mij zijn die problemen. Ja, we zijn weer terug tema na so meeting message 300 mi messa sim que ame Deus dentro. En daarom breng ik deze thema's, want terwijl ik het breng, dan leer ik zelf wat ik in die van mij moet doen. Amen. Oké, maar mire, dus met aan met die message thema na que men ko turende. Dus ik heb zelf deze thema's nodig, net zoals iedereen. We hebben het allemaal nodig. Amen. Que men ja turende sagun um cook na idee ginan. Met aan met de Dus zodat passen iedereen weet, Oké. dat iedereen weet dat er bij mij niet altijd koek en ei is, ook ik ga door dingen heen. Nos turmeste die consejero maravilloso aqui de Cristo Jesus. Amen. We hebben deze wonderbaarlijke therapeut nodig die Jezus Christus is. Laten we zeggen. Ja, mi sago de Jennifer. Laten we afsluiten. Yes. Dank je, brother dank. Steven. Amen, Dank amen. je, é tremendo tema. E visando bo eerlijk, nos jungs matrimônio não tá ok, sombra. É ok matrimônio, então tem problema. So mi wela tabisa, é matrimônio sem problema, não tá matrimônio. Dus Bedankt broeder voor het thema. En zoals je inderdaad zegt, elk huwelijk heeft wel eens problemen. Degene die zegt dat het niet zo is, ja, dan is het geen huwelijk. Zijn mijn oma. ja. Nós vamos passar, prometo nós vamos passar de nós parte de pergunta não. E que para o manang presente tema presente de nos maintenang, nós preparamos pergunta não visa nós manang alvas, pero tanto temos uma manela, vai entonar cantica para nós. We zullen dus nu doorgaan met het vragenmoment. Dus bereid je vraag alvast voor. Je kan je hand ook al opsteken. Maar ik wil dat we op dit moment even deze thema laten bezinken. En dat zullen we doen door een lied dat gebracht wordt door onze zuster Nella. Dus mantener pergunta assim na mente. Dus behoud je vragen. Ja. In je gedachten. Ja. Behoud je vragen in je gedachten. Hermana Nela Tay. Zuster Nella, ben je er? Su mic corta? Sí, quizás su mic no que abre. Ja. Er geen is, será bien. Ja, I will see. Ja, Mite, boa noite. Boa noite, hermana. Ik kan kijken hoe hermana twee ontonaya maar obedecer. Dat klopt, helemaal. Dus het lied die zuster gaat zingen heet Gehoorzaam. In Denginario Cantica 590. Dus het staat in het hymneboek 590. Hermana Nela? Sim, Mite. Sim, Mite vai cantar. Ik cantica obedecer. Het vai passar hobby bonito também, eigenlijk. Het thema que nós estamos aqui a noite. Tremendo. Ik ga een lied zingen en die past geweldig bij het thema die we net hebben gehad vandaag.
Ok, esta visa es aquí. Si nos cana cu Dios, den luz de su voz, y un gloria le manda panos. Si nos obedece, lo permanece, y kuturkuta obedece. Obedece, bo maestro y rey, si boqueta contento, mister obedece. Ni un sombra por ti, ni un vida chiqui, ku Jesús no ta kita nantur, nos lo nota duda, ni tampoco queja, si nos obedece, nos Jesús. Obedece, bo maestro y rey, si boqueta contento, mister obedece. Nos lo nota carga, ni tampoco fada, esta recompensa nos trabajo, lo nos no perece, si nos obedece, manos tú lo ta bendiciona. Obedece, bo maestro y rey, si boqueta contento, mister obedece. Nunca por ser prueba, tu amor te salva, si nos no entreguele turco, eta mustra favor, eta duna amor, natur es nanku obedece. Obedece, bo maestro y rey, si boqueta contento, mister obedece. Lo nos tin comunión, lo nos está en unión, si nos canan al lado de Dios, siempre obedece, y ta clapa sirve, sin temor siempre obedece. Obedece, bo maestro y rey, si boqueta contento, mister obedece. Amén. Amen. Amen, amen, zuster Nela. Dank je voor Antona. Ik kan tika Asina Bonita. Bedankt, zuster Nella, voor het zingen van het mooie lied. Nós vamos passar de nos parte de pergunta. We zullen dus nu verder gaan met de vragen. Tem mana ko vai dilante. Tem pergunta na Romana. Zijn er vragen, broeders en zusters?
Ik heb dan een vraag. Zijn er Yes. geen handen? Nee. Er was net dat deel over dat als het huwelijk niet goed is, beide geen vergiffenis en verzoening krijgen. Dus dat je moet door het heiligdom gaan en je moet samen één zijn. Maar als je niet één bent, dan ben je dat beide niet. En betekent dan automatisch dat je dan verloren bent? Oké. En laat ik, oké, bisa sinigi. Oké, we zijn maar bisa dan weer. Eigenlijk net zo traag staan we. En daarom zei ik dus ook erachteraan, Kusi, ninang no ke sigi, dat als één van hun niet wil volgen, e outro sitting kusigi. dan moet die andere wel volgen. Pero no más eure of na no lo posigi como un pareja, Maar dan zijn ze dus niet aan het volgen als echtpaar, maar como individuo. maar dan als individu. Juist. Dus eure como individuo, laten we eens een voorbeeld. Dus eventjes, ik heb een voorbeeld. Si emuwe no que sigue camino de Dios, Dus als de vrouw de weg van God niet wil volgen, pero ambos sí, maar de man wel, ambos tienen que seguir avanzar a con Cristo. Eso, no que tú me divorciar, y te dice de su relación con Dios. dus dan moet de man wel door blijven groeien in zijn relatie met God. Dus niet door te scheiden. Juist. Pero sigue sí avanzar con Cristo Jesús, pues es sí te toma su salvación en serio. Maar hij moet dan wel gewoon doorgaan met zijn relatie met God, omdat hij zijn redding wel serieus neemt. Juist. Entonces, de cuadro E, tiene un parábola también. En in dat kader is er ook een gelijkenis. Camino de Dios te dice en Lucas, me acuerdo, hoy fica ves directe vers. Ik weet nu, het staat in Lucas, ik weet niet precies in welke Bijbelvers. ¿Qué era? Parábola. Camino de dice dos de un cunuco. Dos te dormir in een kamer. Te bij, te worden toma y otro te queda. Mateo 24. Mateo 24 meta, ¿no? Sí. Dus het gaat om een gelijkenis die staat in Matthäus 24. Ja, is met ik de wompen ons lezen. Ik denk dat het verstandig is voor ons om het te lezen. Ja, dus ben je een vers meer man. Dus als je die vers hebt gevonden, mijn broeder. Ja, ik zie me daar een paar koeren je oké. Het is een pergunta meer man via Linda. Dat is een goede vraag, mijn zuster via Linda. Quizás tem opie de sintaco e pergunta dan. Misschien zijn er heel veel mensen die ook zitten met die vraag. Nee, wacht, nós tem nós vamos aqui rapidamente. No, acho que Mateo 24 of Mateo 25. De Mateo 20 pico que está assim. Sí, Lucas também wat tem. Ik denk het wel. Als iemand aan... Mateo 24, vanaf versículo 40. Sí. 24, 40, la uno suake. Já. Versículo 40. Versículo 40. Ok, dale va mergeni, se pide. Que te bisa ora ei, lo tem dois homens dentro do nuco. Lo guardo tomar e outro lo guardo lagar atrás. Dos moelos da mula na mulina. Lo guardo tomar e outro lo guardo lagar atrás. De Bijbeltekst zegt, dan zullen twee mannen samen op het veld werken. De een zal worden meegenomen, de ander achterblijven. Twee vrouwen zullen bezig zijn koren te malen. De een zal worden meegenomen, de ander achterblijven. Ja, segundo in Lucas lo te coes un outro dia sun também dois dormir in een kamer. Claro, pero el punto está aquí nan, que te waro tomar e outro te waro lagar atrás. Não importa não importa casar. Het punt hier is eigenlijk dus dat de een wordt meegenomen, de andere niet. Het kan zijn dat ze getrouwd zijn. Se nós para cuidar contexto aí, não? Als we het dan in die context kunnen nemen. Mas chega que tem que avançar suso em Cristo Jesus. Dus het kan zo zijn dat één persoon alleen verder zal gaan met Jezus. De que outro toma sua decisão e não te seguir Cristo seu caminho, pero su mes caminho. Omdat die ander de keuze heeft genomen dat hij
Jezus' weg niet wil volgen, maar zijn eigen weg. Então, de contexto é Deus me está na primeiro lugar. Tá verdade? Dus in die context moet God dus op de eerste plaats staan. Juist. Dus de quadro é tem esperança para ele que avançar zo in Christus Jesus. Dus in dat Die kader salvation. is er dus hoop. Dus is er dus hoop voor redding voor de persoon die ook alleen verder moet. Juist. Ik weet niet, misschien ela contestava a Amen. pergunta. Ja, dankjewel. Ok, bueno. Jennifer? Argeni so mga bailaira. Ok. Mi pergunta estava tão simples. Eigenlijk, a pergunta estava para mim que via além da hora que estive para ponto que tem pergunta. Mi Mijn pergunta tem vraag is pergunta. simpel. En die was eigenlijk voor zuster Vialinde, voordat Steven het vroeg. Mijn vraag is... E mi pergunta está gewoon que tu rende compreender het thema. Mijn vraag is eigenlijk, heeft iedereen het thema begrepen? Een pergunta toch? Het is een vraag, toch? Amen, a mí se a comprender in ieder geval. Meeting Ik heb het wel begrepen. Meeting é versículo, Roman. Me pode ser? Ik heb de Bijbeltekst, kan ik het lezen? Jennifer, me dele sei, Lucas, Ik lees você het, me... Ja, você me avisa de Lucas, você tá? Aqui, Lucas 17:34. En Lucas 17, vers 34. Ja, você tem outro detalhes que Mateus está dando. Het geeft nog een detail die Matthäus niet heeft opgeschreven. Ele diz, mita bisa bolso ribe a noite e lo tin dos gente ribe cama. Até. Você vê? Lo guarda toma e outro lo queda. Mire, está dando detalhes que Mateus não está dando. Mire, dus het is Hier zegt er dus het detail die Matthäus niet heeft genoemd. Er zullen twee mensen op het bed liggen. Eén zal worden meegenomen en de ander niet. E sowieso, não te dois ambos, tu ambos como é. En sowieso zijn het dus niet twee mannen, maar een man en een vrouw. Yes, thanks. A mi manca me bailaira. Pero eigenlijk bakla ka pa mi po sombra. Mi tava te un duda de lo qual Cuba bisa over die salvation. Nee, ik twijfelde ergens over wat je zei. Maar je hebt hem eigenlijk al verduidelijkt. Estaba tamás riba e parte de salvação de um matrimônio. So, ora bo avisa o se é casar para fu, abot para ding, het wordt gezien aan bij Jezus als één, meni. De vista de Deus, het wordt een mirakel door dos eigenlijk daar verkeerd bezig. Dus toen je het punt behandelde, dus waarbij je zei van één staat buiten en de andere binnen, maar dat ze dus één moeten zijn, waardoor ze dus eigenlijk beide dan buiten staan? Ja, buiten que men tur dos wordt mirar que men juzgar door die outra su condition. Dus ze worden dan beide veroordeeld door de conditie van diegene. Ah, no, ja. no. Sí, no. Als je het zo bedoelde. No. Dus ese, pero ja, maar comprende parte ik abadibo ku nota sina, pero awo mi pregunta tabini, no? Ja, ik heb dus begrepen dat het dus niet zo is, maar nu komt mijn vraag. Si un pareja, uno ta aferra su mes más na Dios, anto e otro ta que quer af. Que Bijbel ta bisa ku meester eigenlijk zo de den e matrimonio aqui. Dus wat zegt de Bijbel als binnen een huwelijk één partner toegewijd is aan God en de weg van God bewandelt en de ander ervoor kiest om dat niet te doen? Wat zegt de Bijbel daarover? Ok, seguramente escritura não está bisavo vai separar nem divorciar. Kijk, de Bijbel zegt heel duidelijk niet om te scheiden, dus dat zeg ik alvast. Ja, as pessoas também deal 4 é única condição que Deus te permitir que o divórcio por cai. Want we gaan dus het onderdeel behandelen waarbij God alleen maar toestaat dat er gescheiden mag worden. Lo que Deus quer de caso assim, dus wat God wil in zo'n geval. Caminho é sungo espiritual, que tem nível spiritual. Dus dat degene die dus op een geestelijk niveau zit, dus geestelijk met God bezig is. Tá exemplo persoon que não te revela dat hij een voorbeeld is voor de persoon die niet op die niveau zit.
Pensei sábado, não sei o que é Filipenses en 2:5 bem bom. Daarom hebben we het afgelopen Sabbat gehad over Filippenzen 2, 5 en verder. Ja, isso não me diz ele para me contestar, não tem. É de bisa assim aqui, se me com versículo 6. Ik ga het even lezen en ik neem dan vers 6. Kende, papião de Jesus, Dus we spreken hier over Jezus. kende, aunque estava a existir em forma de Deus, Terwijl hij dus in de vorm van God was, não a considerar igualdade com Deus. Este resultado. heeft Algo zichzelf para niet gelijkgesteld als God, als zijnde zijn vader. como algo para ter na je. Het is om niet om hem vast te houden. Também agora bom, Jesus teria level 100% sem pecado em glória. Kijk, Jezus heet dus het niveau dat hij dus helemaal zonder zonde is, perfect in de hemel. Que mensen we para de convertir of nível spiritual, Jesus is 100% bula sem bij. Dus als je het hebt over het geestelijk niveau, dan is Jezus al de 100% al overgeslagen. Se você para de santo of santidade, Jesus is bula 100% bij. Als je het wil hebben over heiligheid, ja, dan overstijgt Jezus de 100%. Pero Jesus como nos esposo, maar Jezus als ons echtgenoot, versículo 7 de bisa, abandonar su mes gloria. Heeft hij zijn eigen heerlijkheid verlaten. Tomando forma de servidor, knecht, cativo. En hij nam dus de gedaante aan van een gestalte van een dienaar, een mens. Siendo trabajado en semejanza de gente. Ja, nu dus... Papa, noem maar, sorry. Sí, y hallando su mes ding condición de gente, dus gente con naturaleza, lo tume naturaleza pecaminoso de gente. Dus hij nam dus de zondige natuur van een mens aan. Entonces la humilla su mes door bira obedecido tena morto hasta morto en cruz. Entonces Pablo dice de versículo 5 lagating den boso papiando que cristiano nos kuda bisa nos teria un level más alto que mi esposo of mi esposa of mi romang den Cristo mita más alto que ne según mi teria un level más alto que ne. En daarom zegt Paulus dus voor degene die denkt dat hij dus qua geestelijk leven dan hoger staat dan de andere partner. Maar ze hebben attitude of een mente kutating den Cristo Jesus. Die moet dan het verstand hebben, in ieder geval het karakter hebben van Jezus. Jesus es divorciado de nos, para sombra nos espiritualmente Laodicea. Heeft Jezus van ons gescheiden omdat we eigenlijk geestelijk Laodicea waren? Ele aconseja-nos bem se que dia bem comprar ouro por bapa candela. Aconseja-nos bem. Nee. Hij beproefde ons. Hij zei nee, ik adviseer je, kom bij mij goud en zilver kopen. Então, em comentário bíblico, ele zou representar fé e amor. En dat vertegenwoordigt dus geloof en liefde. Turco se te quiere, turco se te tapa. Alles gelooft hij. Turco se te espera. En alles gelooft hij. Que me awe, me tengo separar, me tengo divorciar? No, no. Dus moet ik nu scheiden? Moet ik uit elkaar gaan? Nee. Me tengo baja juist y mostrar mi esposo of mi esposo kiko the real love de Dios. Dus ik moet dus juist helemaal naar beneden gaan om de echtgenoot of echtgenote te laten zien wat echte liefde is. En teorie, por llegar na conversión a través de mi ejemplo de amor de Cristo de mí. En zodat die persoon dan tot bekering kan komen door de liefde die hij ziet in mij, dat net als Jezus is. Juist. Mire, Pablo die amor de Dios het is in inglês, the love of Jesus constrained me. Agora, na pavimento aqui, amor de Cristo en yo, constrain me. Dus Paulus zegt iets van, dus de liefde van God, het obligami, Juist, o amor de Cristo está obrigado. Ja, het obligami dus stima de liefde van God verplicht mij. Het obligami duna, het obligami sirvi, stima, mi passi outros de Cristo de mim. Het verplicht mij om het goede te doen, om lief te hebben. En ik kan niet anders als Jezus in mij woont. Mas se nunca me abandonar me casar, se te der com isso. Juist me stemi.
Wat weer Dus is? ik kan dan mijn echtgenote nooit verlaten, want die heeft me dan juist nodig. Juist. Corre die we moeten werken, en bij joren, of je esposa dat die een graaf kan. Waar is die nou bij? Bedenk goed aan die mevrouw die toen ging huilen toen haar echtgenoot al was verloren. Al dood was gegaan, ze kon niks meer voor hem doen. Juist. Laat me leggen het in. Laat me het zo daar laten. Maar outra pergunta mais quadrante aqui. Ik heb een andere vraag gekregen die binnen is gekomen. Se me casar, tá proibir-me de ir à igreja. E hasta ela amenaçar-me para me não ir à igreja. Agora, brother tá aconselhando-me que me tenho que casar. Dus als mijn echtgenoot mij weerhoudt om naar de kerk te gaan en mij bedreigt om naar de kerk te gaan, zegt broeder dan ook nog steeds dat ik getrouwd moet blijven? Nós vai te lijn wie zien. Nós vai toch het thema. De bolle wie Dus we gaan dit onderwerp behandelen. Também zullen dealen com maltrato. Dus dat we gaan, dan gaan we het zullen over mishandeling hebben. E divorcio. Over scheiding. Também die mi po contestar aqui, pero mi ta prefera pa e persona que se pergunta te dingen e tema não goed wij bing. Dus ik kan nu wel een antwoord geven, maar ik wil liever dat die persoon die de vraag heeft gesteld aanwezig is bij die thema's. Mi po contestar aqui. Want ik kan nu een antwoord geven. Pero e persoon lo dice, pero brother, avonta passando dingen koi. Maar dan zal die persoon nu zeggen, nee sorry, maar jij gaat hier niet doorheen. Jij maakt er niet mee. Promego vai er genis. Dus voordat je aan de beurt bent, dan genis. Dus eu mi ta prefera. Dus dan heb ik liever Die do nabo e consejo die e consejero maravilhoso. Dus dan wil ik jou gewoon liever dus zien wat die wonderbaarlijke, dus het advies zien van de wonderbaarlijke therapeut. Mi te bij laga e consejavo. Ik zal hem je laten adviseren. Pues e conocemos de tiempo, es sano sufrimiento. Hebreo en capítulo 4 de visa, en la pasa dentro cos mescos con nos. Hebreeën 4 zegt dus dat hij weet wat we voelen, van hij heeft alles meegemaakt wat wij ook meemaken. Mi te bij laga e consejavo. En ik zal hem je laten adviseren. Men stay tuned, e conteste de baby. Dus antwoord gaat zeker komen. Blijf aangehaakt. Argenis, quer avisar algo? No. Oké. Argenis, wil je nog wat zeggen? Nee. Eigenlijk, un hermano que te quinanta me bisa mi te amiga ni escucha contesta. Dus er was hier ook iemand die zei, ik wil ook een antwoord horen. Juist. Mas só direito a outra pergunta, mas também erbij. Sim. Nu komt er dan nog een vraag bij. Dus. Sim, pues aqui tá passa. En dan de bisa, mo, wat ik keer mo waren te maart, ik de toch en de post van Nemi. En de mensen denken van nee, ik heb gewacht tot en met maart en nu stellen jullie me nog uit. Pero, no, no se stellen de uit. Esta ding is serie die thema. Então, nee, we stellen de mensen niet uit. Het antwoord zit eigenlijk in de thema's die we gaan behandelen. sim, esta ding é tema, não, que me va a trove. Se a me quando estava lá, ouvi a me Steven, não tá passando de coi. Tá pensei mesmo de papi sini. Als ik je nou nu een antwoord ga geven, die je misschien niet goed zal bevallen, zal je zeggen, Steven, jij bent niet degene die dit op dit moment meemaakt. Pero se Cristo consejava. Maar als Christus jou adviseert, Vamos bisa guna. dan kan je geen nee zeggen. Kamen mi te Of dat belaga. Steven die. Juist, kamen mi te belaga. É consejero maravilhoso. Dios poderoso. Príncipe de paz consejava. Dus we laten de wonderbaarlijke therapeut, onze prins van vrede, onze Jezus Christus, een antwoord geven. Kamen wat? Trove. Nada não te vai passar. Tem fé em Cristo, nada não te vai passar. Nós te vai chegar no tema, que nós vai contestar a pergunta. Er zal niks gebeuren. Blijf geloof hebben in Christus. En we zullen bij het thema komen waar dit behandeld zal worden. Yes. Ok, vou me trabalhar a pergunta não que tem aqui Libanon. Eu prometo, está na inglês, dus moet je receber. Dus de eerste vraag, die ga ik nu lezen. Ja, is in het Engels. Dan in English, ja. If there is adultery in a marriage and that person will not stop, is it good to keep on that marriage life? God says you can divorce for that only reason. What do you say about that? Dus als er dus overspel wordt gepleegd binnen het huwelijk en die persoon leert het niet af en die blijft het steeds maar doen,
Wat moet je dan doen? In de Bijbel zegt dus dat de enige reden is om te scheiden, is als er overspel wordt gepleegd binnen het huwelijk. Dus wat is jouw advies? Ja, esa es de verdad. Lo cual que hermano En dice dat is de waar. verdad. Juist. Dat Trove wat mi de de bole, zuster zegt, is waar. sì. Trove bole vise se tame de binde serie, pero mi po contestasi por parte o aquí, sin bij de hopi detalles. Dus ook deze zullen wij binnen de thema's gaan behandelen, maar ik zal hier wel op in kunnen gaan zonder te veel details te geven. Ok, Bijbel de doen en verdad de Mateo 19, Mateo 5, Dus in Matthäus 19:5 zegt de Bijbel. 19 en Matthäus 5. Oké, in Matthäus 19 en in Matthäus 5. Juist. Dat doen é único razão para Dus dat divórcio hij- por cair. De enige reden waardoor mensen dus kunnen scheiden, Tá adultério. is dus als er sprake is van overspel. Ok. Agora, nossa intenção tá, of Deus intenção também, obisa, Nou, om het beter te zeggen, Gods intentie is para trazer uma reconciliação, de verdade? om een verzoening te brengen. Pero maneira pergunta de visa é persona não que stop. Maar net zoals die vraag dan van de persoon, die persoon wil niet stoppen. Ok. Dus eu ideia contexto é, bota ding offline, visa assim, boting, bota ding bo right para tomar e passo, ei, Dus dan sta je eigenlijk bijvoorbeeld in je recht om dan die keuze te maken. pero, Maar, kiko douche of que bonita lota, maar hoe mooi is het se bo bringa para toch salva e persona ei. als je dan toch gaat strijden om die persoon te redden. Seita bonita. Seita Is het bonita. Seita Dat is heel bonita. mooi. Dat is heel Seita mooi. amor. Dat is liefde. Mas o Cristo por as divorciar foi nós, foi ora, mas quando bem a me cuba de peca? Dus weet je hoe vaak jij en ik zondigen, maar Christus geeft het niet op? Mas quando bem se comete adultério espiritual contra Cristo? Weet je hoe vaak wij geestelijk overspel hebben gepleegd? E se é da dingo divorciano, lola se rato você tá hopi bem so fai com Deus. En als hij van ons had moeten scheiden, had hij dat al lang gedaan. Maar we hebben dat heel vaak met God gedaan. Pero você que bonita coisa tá ora Cristo vai ne Calvário para mim go. En weet je hoe mooi het was toen Jezus bij het kruis ging voor jou en ik? Uiteindelijk é por apresentar nós como pecador Dus hij kan ons als zondaars presenteren como su bruid sin manchas, sin ploy, sin nada parecido. als zijn bruid zonder vlek, zonder niks. E Gewoon puur. presentei na su tata, En het presenteren voor zijn vader. cobriendo-nos com sua justiça. Terwijl hij ons bedekt met zijn gerechtigheid. Que me awe si hermana e si aceita sua condição, Dus voor deze zus, als dat haar conditie is, comissário junior, situatie is, comissário não bem corre busca divorce paper. dus ga niet gelijk een scheidingspapieren aanvragen, Ga gelijk in gebed. maar ga bidden. Dat is Junior oratie. oração. Dus ga vasten en bidden. Pessoas usam visa, caso por tem algo impossível para Deus. En daarom zegt God, er is niks wat onmogelijk is voor God. Wa minda visa ne kogi bazo ai Steven manda passando de coi você vai papia. Kijk, ik zeg dit niet zomaar omdat je denkt van, hey Steven, je maakt het niet mee, dus je zegt maar wat. A mim conhece de personal, uma papi com ne homem e mulher, pareja, Dus ik ken personen persoonlijk, dus mannen en vrouwen, waar ik mee heb gesproken, com vídeo que tu co gravar com e homem a corte ore de sua casa. dus waarbij ze op heterdaad zijn betrapt, dus op video, dus dat ze zien dat de een is vreemd gegaan. Mi mesa waga vídeo, mi mesa escute voice. Mi mesa escute. Ik heb zelf ook de video gezien en ik heb die voice gehoord, Pero nossa reza, maar we hebben gebeden. e mulher quer ter paciência, seguir confia Deus, e tá duro, e não tava de fácil. En deze vrouw is gebleven, ze bleef geduldig, ze bleef bidden. Het was heel zwaar, het was niet makkelijk. Em vez de tenho 13 les de Bíblia, pero tá 13 com dolor dentro do coração, En soms moest ze bijbelles geven en dat deed ze dus met pijn in haar hart. pero te awe não te casar. Maar tot de dag van vandaag zijn ze getrouwd. E a mim vou visar me mira cambio de homem aqui. En ik kan je vertellen, ik zie dus verandering bij de man vandaag. E homem de 13 studio e mês também aqui back. En nu geeft deze man zelf ook bijbelles. Se muelo a give up, baila que homem, Als de mevrouw het had opgegeven en zou die man verlaten, quizás e homem lo te perdia aqui.
Dus misschien zou die man nu verloren zijn. Dank je, Signore, e su perseverancia. Amen. Maar bedankt voor de vastberadenheid van die vrouw. Eu não estou bem bem escrever tema aí. Espera que eu conteste por parte. Maar we zullen volgende keer doorgaan op die thema. En ik hoop dat de vraag gedeeltelijk is beantwoord. No sé, solamente 2 preguntas más. Que prometa. We hebben alleen nog 2 vragen. Sí. Si mi casa te dal, Als mijn echtgenote slaat. Mike. oh, nou even maar pakje, heel even pakje even. Oh, sorry. Ja. Nou ja, mijn telefoon back, yo, sorry, dispensame. Si mi casa te dal mi, mi timbase pa divorcio, pa mi veiligheid, que comi por hasi, separar. Dus 3 preguntas tá. Si mi casa te dal mi, Als er sprake is van huiselijk geweld door mijn man. Met in base pa divorcio, pa mi veiligheid. Mag ik dan scheiden op basis van mijn veiligheid? Que comi por hasi, separar. Wat kan ik dan doen? Uit elkaar gaan? Oké. Sowieso veilig in nota. Laat je poner assim, niet? Kijk, de situatie is dan niet veilig. Ja, je ziet die manasa, si slaat kai, in nota veilig. Als er bedreigingen zijn, als er fysiek geweld is het niet veilig. Ja, sowieso een por is toen een psychopaat op matar mens. En als die persoon een psychopaat is, dan kan hij jezelf vermoorden. Dus een cabe mira ding si man basa con een ex-vrij die moet acabe matar moet mee. Laatst nog We hebben dus vorige week gezien hoe een ex-partner dus die dat meisje heeft vermoord. Na Curaçao, juist. Dus op Curaçao. Men die en ook een caso que wordt bijvoorbeeld op toe ligera, liviano gewoon keren deze situatie. Dus het is niet een situatie waarbij je het gewoon licht op kan nemen en dan denken van oké, je blijft in de situatie. Sim, botingo pedir ajudança, botingo de caso, botingo separar. Dus je moet ook hulp vragen en in dat geval moet je dus ook uit elkaar. Juist, kan separar op bij minosa, caso de mama of caso de huur minosa. Botingo sale de situação si boto comendo sla, na imponeer. En ik weet dus ook niet of je dus die persoon naar de moeder kan gaan of naar ergens anders of in ieder geval als jij dus klappen krijgt, kan je dus niet in die situatie blijven. Je moet weg. Juist. E ora você tem separar a trove, me bolhe visa trove, Deus por cambia ende, pero sowieso bom te queda ding e condições, we tingu separar, we tingu sali. Dus je gaat dan uit elkaar en zelfs in die situatie kan God een verandering brengen bij die persoon. Maar ja, nogmaals, je kan dus niet blijven, je gaat wel uit elkaar. Juist, en dat ding separar fazende, botar a oração pa ende. Agora bom vítima. Ja, zeg maar. Terwijl je dus gescheiden bent. Zeg maar, ja. Oké, terwijl je dus gescheiden bent van die persoon, kan je dus blijven bidden voor diegene. Juist, en dat Deus sowieso, wat de confie Deus, que Deus tá cambiando. En je vertrouwt erop dat God die man zal veranderen. E sowieso, mensen, wie hoy, abo si demo relação com Cristo, sigue avançar. Sigue avançar. Maar jij moet dan wel met je relatie met Christus vooruit blijven gaan. Juist, você não sabe ding, hopi testemunho, que gente não assim, Deus vem caminhando. Até cambia Pablo, matador, perseguidor de Deus, su pueblo. Ela cambia de homem de Deus. En we weten ook dat heel veel verhalen zijn getuigenissen van mensen die veranderd zijn door God. Dus zelfs Paulus, hij was iemand die Gods volk aan het doden was. Maar hij is een man van God geworden. Juist, en dan die PC Pablo die akas in en habise, ta abo nan kere. PC Pablo die gasta hui. Ja, en daarom zeiden de mensen van Paulus, ben jij dat? Hoe kan dat nou? Dus dat Dios cambia, amen. Dan God heeft hem veranderd, amen. Oké, dus recapitular. Bom, não porque de condições, botingo sali voor je condição. Dus om een samenvatting te maken, je kan niet in die situatie blijven, je moet weg uit de situatie. Juist. Pero, sowieso, ora sali, para você separar, para você recuperar, para você reza, etc. En wanneer je dus uit elkaar gaat, is zodat je kan genezen, zodat je kan bidden en zodat je kan herstellen. Juist. Agora, bom, é gente da vítima de Satanás. Abo de demborai, botingo reza pe.
En je staat in je recht, maar deze persoon is een slachtoffer van Satan. Dus je moet voor hem blijven bidden. Amen. Ja, Jennifer. Hallo? Até no sistema de uma pessoa que diz algo. No, que persona por ahí se manco y por ahí mírate quién, pues no está mirándote quién. Uma persona quer avisar algo? Wakribe mic jeng tem mic abri wake eu free que sa. Ja? Wordt even Freedom. Even kijken. Brother Humphrey quer avisar algo? Não são de atender, brother, mas. Oh nee, gewoon nee, papi. Denk ik. Bom, a laatste pergunta que a Billy even anders está. Jennifer contra si. Sorry, é parte não, Jennifer. A pergunta tá. Se adultério tá é o único motivo que mais de divorciar, é hora de identificar o se me casada de adultério espiritual, tá um motivo para divórcio, toch? Maar sombra. Dus als. Dat kwam toevallig ook in mijn hoofd om te vragen, maar. Dus als overspel de enige reden is om te scheiden, maar als mijn man dan geestelijk overspel pleegt, is dat dan ook een reden aan de Robesigi? Para sombra mim também é assim aqui. Essa aqui tá conta mais tanto que o outro, toch? Want ik zie het zo, dat andere is veel belangrijker dan het andere, toch? Dus mi é sua lealtade para com Cristo em vez de é sua lealtade para com persona ou para sua casa. Dus de persoon ziet é mais importante que o outro. Dus die persoon ziet dus het feit dat iemand, dus de geestelijke relatie met God veel belangrijker is dan de relatie met een mens. Ja. Als we het hebben over overspel. Ja. Die persoon zei, je mag me ook andere keer antwoorden. Bom, se você vou contestar, se você Lieve, mag ik deze vraag beantwoorden? Ja, je mag hem beantwoorden. Única coisa, só me bobisa para mim com Bayer Genis. Het enige wat ik kan zeggen voordat je komt, Argenis. Sim, nós tem também dinge série aqui, nós estamos mirando aqui op die pergunta de direção aqui. Dus we zien dat er heel veel vragen zijn die in deze richting zijn. Men Deus já a preparar adelantar het tema aqui menos bij que é adultério físico, gewoon dus entre ende com ende. Maar we gaan dus dit onderdeel ook behandelen, dus fysiek overspel, dus tussen personen. E também é espiritual, nós vai poner aan junto, nós vai planear chiqui com Bijbel, cita, spiritual visie, Bijbel commentaar. Maar ook de geestelijk overspel, en dat zullen we dus samen gaan vergelijken, we zullen het gaan behandelen aan de hand van de Bijbel en met geestelijke profetie. Juist, e também nós vai magnificação de palavra também, adultério, dus nós vai cuidar em todo o contexto. Dus we gaan ook kijken naar wat de betekenis van het woord is. Dus we zullen het op alle contexten gaan bekijken. Ja, isso tem optimal compreendimento também enquanto je zegt. Oké, daarbij nummer Argenis. Er is heel veel miscommunicatie wat betreft dit onderwerp. Dus, maar broeder Argenis, je kan gaan. Sim, me sinta de auto. Está começando a escuchar me bom? Sim. Ik zit in de auto. Ik weet niet of jullie me goed kunnen horen, maar we kunnen je horen. Oké, nou top. Se nós estudiamos o contexto de Mateus 19. Als we het context van Matthäus 19 goed gaan bestuderen. Caminho Jesus faz referência na divorcio. Naar wanneer Jezus gaat verwijzen naar een? Divorcio. Oh, naar een scheiding? Jesus não está tendo referência como por tem opção para divorciar ora que outro a cometer adultério espiritual. Dus Jezus geeft geen optie om te scheiden wanneer er sprake is van geestelijk overspel. A pergunta assim na Jesus estava tratar com me pode divorciar para qualquer motivo. Dus de vraag is dan ook aan Jezus van, kan ik voor elke reden scheiden? Então, a pergunta estava assim diretamente na
e persona que está casada com ele, por divorciar por qualquer motivo, En de vraag die hij gesteld had was dat naar de echtgenoten zelf van hey, kan ik voor elke reden zomaar van je scheiden? dus a pergunta está passando arriba, é proimo e não Deus com Dus de vraag was dus gesteld op de naaste en niet met God en de mens. Dus essa é a persona que está casada com ele, não Deus com Dus dan gaat het dus over de persoon waar je mee getrouwd bent, maar niet God met de persoon. Pastor, você vai pedir divórcio, carta de divórcio tem que guardar tudo na hora que En als je spreekt over een scheiding, moet er dus een scheidingsbrief komen. Agora você vai pedir divórcio entre Deus com ele, a mim como pomire. En als je het hebt over een geestelijk overspel, dus tussen God en de mens, kunnen wij dat dan zien? Es decir, vou pomire Deus está tudo na carta de divórcio. Zie je dat God een scheidingsbrief geeft aan de persoon? Não, nós não pomire. Nee, dat zien we niet. Nós também mira tudo quando aí faz dingen vício. Dat zullen we allemaal zien in het oordeel. Es decir, a persona que está casada com ele e Messi, ela pira su lomba para Cristo. Dus voor de persoon zelfs waar ik mee getrouwd ben, als hij zijn rug heeft toegekeerd van Christus, não tem coração para me divorciar por DJ. is geen reden. Is geen reden voor mij om te scheiden van die persoon. Amen. A sombra ainda é por bem na arrependimento, qual está lógico que Deus quer. Amen. Want die persoon kan tot bekering komen en dat is hetgene wat God wil. Ik ben die viniendo back, Birumana, Sima. Dus terwijl we dan weer terugkomen, mijn geliefde broeders en zusters. Contexto que Jesus está plantando na Mateus 19, que é único coração para divórcio. Dus de context waarin Jezus daar benoemt over dat de enige reden om eigenlijk te scheiden dat het overspel is. Ora que conjugue na die não cometer adultério. Dat is dus als één van de partners overspel plegen. Es decir, ora die não quebra é de 7 mandamentos de não matrimônio. Dat is dus als één van de twee de zevende gebod verbreekt. No, boa relação com Jesus, ou matrimônio com Jesus. Ja. Dus niet je relatie of je huwelijk met God. Amen. Ja, ik hoop dat het duidelijk is. Duidelijk, Mirwan. Heel duidelijk, mijn broeder. Bom, broeder Steve, hay un comentario hoy de lo cual na quella contesta y hermana avisa there must be a willing mind to be changed. If not God cannot change that person because he will not force you. Correct, dat ja, is dus, de verdad. Iemand had een opmerking, dus dat je verstand. Dus iemand moet gewoon vanuit zijn verstand zelf willen veranderen. Want als je dat niet wil, dan kan God iemand niet dwingen om te veranderen. That's true, that's true. Ja, sinceramente, é verdade. Não se dice hoje que você disposto, você agora não se toque pide. Dat is inderdaad waar. En we hebben het ook benoemd. Ja, is não se dice, você disposto a abandonar o mesmo caminho de seguição de Cristo. Não se dice. Ben je bereid om je eigen weg te verlaten om die van Christus te volgen? Ja, se violenta se pergunta também tem não se diz, ok, não. Se é não quer, e outro necessita avançar com Cristo de santuário. En toen vroeg Vierlinde ook, maar zijn ze beide verloren? Maar nee, als de ene niet wil, dan moet de andere wel Christus blijven volgen. Ja, is porque Deus está no primeiro lugar. Want God staat op de eerste plek. Pero não doen is como reden. E não, a trove e ainda pobina arrependimento meneer geen sowieso. Maar hij gaf het nog steeds niet als reden om te scheiden, want die persoon kan nog steeds tot bekering komen. Agora bom, para nós exemplo, nós vida santificar, dat je de outro chega no arrependimento também, nós exemplo toch? Het is ons geheiligde leven dat eigenlijk een voorbeeld is voor de ander, zodat ze veranderen. Eu tenho que dar Als je daar iets op kan vragen, Steven? Ja, isso é só. Eu tenho que dar com Cristo assim para conosco. Want je moet het zien hoe Christus het heeft gedaan met jou en mij. Então agora que Pablo diz em Filipenses 2:5, laga tindem vosso em mente de Cristo, que men, e meu atitude de Cristo, me se tindem me cobodame. En Paulus zei ook dus, laat dat hetzelfde mind als Christus in ons verstand zijn. Agora bom, amor, tu coisa te suportar, tu coisa te querer, ok? Liefde tolereert alles, het accepteert alles.
Juist. E tem paciência, está carinhoso, e não está jaloers, amor não está gaba, não está arrogante, não está comporta-se mais indecente, não está busca seu próprio interesse, não está guarda provocar, nem está guarda recor, e não está regocijar de injustiça, mas está regocijar de verdade. Tudo coisa da tapa, tudo coisa da querer, tudo coisa da espera, tudo coisa é suportar, versículo 6. Vers 6 zei net het volgende, wat Steven net heeft Juist. gelezen. Ok, Violenda tem uma pergunta? Heel even, pastor, maar wij worden botar na minha atenção com uma pula, uma pergunta bij. Ok. Nou, vraag stel ze maar. Laat ze gaan, want ik ben het ook vergeten. Ok, dan herinner je later op. Ja, por acordei, bom vi. Uma pula, uma pergunta bij, então ela wordt botar na minha atenção, dus ik bij puntre ele. Esta é persona que está puntra. Wat wordt met Bijbeltekst in Coríntios 7:14 bedoeld? 1 Coríntios 7:14. Ja. Nou, nós lemos aqui da Bisa. Laten we het gaan lezen om te kijken wat het zegt. 1 Pas- Corinthians 7, vers 14. Para sombra esposo que no está creyente, está santificador de su esposa. Y esposa que no está creyente, está santificador de su esposo, que está creyente. Pues de otra manera, vos no está impuro, mas ahora no está santo. Sí, esa es eso. Esa es hermana, contra qué significa? Ja, que coisa wordt bedoeld dan daarmee? Ok, Ja. em primeiro lugar, minha vida of minha relação com Cristo, eigenlijk, na primeiro lugar, está entre a mim com Cristo, de verdade? Minha salvação. Mi não por passa over, se me é 10 virgem, não por a duna e bobo não, e zeta de não. Não, mas não Als é het bem hebt compra. over de maagden, de 10 maagden, ze konden dus, de 5 maagden konden hun olie niet aan de 5 dwazen geven. Juist, mi não por transmitir Espírito Santo foi mim e iba no outro. Nem na minha esposa, me una, nunca minda, literalmente. Dus ik kan dus eigenlijk de Heilige Geest in mij kan ik niet transporteren naar iemand anders, of naar mijn echtgenoten of naar mijn kinderen. Dat kan niet. É uma experiência personal. Het is een persoonlijke ervaring. Pero si mi vida santifica, me te voglio dizer trove, Maar wel is het dat mijn geheiligde leven lo ayuda mi esposo of boa esposa con nota, mi esposa, de boa esposo con nota creyente. zal het dan ook de ongelovige partner helpen. E se lo ayudele, de verdad, e se lo haciele comprender, lo che mil dune un smaak para seguir Cristo. Ok? Sim, vamos traduzir. Se Pedro te avisa, se nós por exemplo, Pedro mesmo, e te avisa moena, não larga você dornamento de para fosso, sino En daarom Kiko. zegt Petrus ook, laat het niet zijn dus dat je versiering voor het uiterlijk is. Juist. Sino di pa dingen me se bini. Maar het De moet dus van verdade? binnen komen. Juist, pa gente por mira eigenlijk você bom obra não, pa gente por mira você conducta santo. Zodat de mensen dus de goede werken kunnen zien. Juist, né, vamos te bulando versículo. Aqui na mita queira cuevo aí, né, vamos que trove. Dus Sim. ik sla even de tekst over die ik net wilde behandelen. Juist, que men die esse de viso de outra palavra, nós vida santificamos se contagia, nosso esposo não creyente of nossa esposa não creyente. Dus onze gelovige leven moet dus eigenlijk het leven besmetten van onze ongelovige partner of kinderen. Juist, que men die esse não tem rede, passou e não tem creyente, curi vai divorciar, vai laguer, separar. Deus não Maar dat mandava is dus geen assim. reden. Dat is geen reden om de persoon dan te verlaten. Maar Steven, er is Ja. net alleen vers 14 gelezen. Wat staat er dan bij 15? Ok, lá Wat vai betekent back. dat dan? Ok, 1 Coríntios, vai back a trove. 7, We gaan né? even terug naar 1 Corinthiërs 7. En vers 15 we bisa. En dan vers 15. Ok, então sigue bisa, senhora, mas se En het zegt dan, mas se é nota creyente também, mas se é nota creyente também, lage bai. É homem of mulher, den caso não assim lo nota mara, mas Deus
llama nos papás. Atrove. King abai. En Ababai. nogmaals, wie is weggegaan? Revisa, si es un not un creyente, tabai. Het zegt, als degene die een ongelovige is, die weg wil, Lagebai, dat is een decision. laat hem dan gaan, dat is zijn keuze. Pero abo, kusita den Cristo Jesus, sinta lagebai. Maar jij die in Christus is, die laat hem niet gaan. Agora bom, abo te es un kuta guarde mandamento na de Dios, de verdad? Jij bent degene die de 10 geboden van God bewaart, is het Pero niet waar? e gente carnal con nota espiritual no po guarde lei. Maar die persoon die dus in het vlees is, die kan dat dus niet bewaren. E no po hacer otro, e no tiene espíritu. Die kan dus niet anders doen, dus die heeft de geest niet. Want ik kon je nog steeds comprenderen. Kun je tekst visa gewoon aan, lagi bij, laten we scoren bij, no? Galatians en capítulo 5, si abo tiene Espíritu Santo dembo. Oké? Galaten 5 hebt, als jij de geest in jou hebt, Kiboting, na primeiro dan lugar. heb je al. E devi saber e prome ingrediente, dinge fruta, te saki. Dus Amor. de eerste ingrediënt van de vrucht is, E promete amor, de eerste is liefde, gozo, vreugde, paz. Kita bem ao. vrede. En wat komt erna? Paciência. Paciência é algo Geduld. que cambia, em que tende. Mas você vai sábado, até toca música, riba sábado. Mas você vai mais comer carne, até com porco, assim grande, riba mesa. Dus de man gaat maar door, ik moet geduldig blijven, maar hij draait zijn muziek op de Sabbat. Oh, hij wil vlees eten en eten nog steeds zo'n grote varken. Espírito de boa e tem paciência para que homem. Men como Deus tem paciência com você também. En die geest in jou heeft geduld met die man, net zoals Jezus ook geduld heeft met jou. Wak a mim mesmo camisa católico mita queda. Ni mes, também mes. Ik was zelf een van diegenen die zei van katholiek ben ik en katholiek zal ik blijven. Atame outra predica, atame outra adventista, atame bautista. Deus tem paciência comigo. Maar ik ben toch aan het preken, ik ben gedood, God had geduld met mij. Deus avisa me yen cober me não atende, me também se coi beduro. Dus God heeft ook heel veel dingen tegen mij gezegd en ik was ook heel koppig. Ele tem paciência comigo. Quanto mais a mim met tem mij. paciência com minha esposa. Hoeveel meer moet ik geduldig zijn met mijn partner? Oké, vamos seguir essa lista de fruto do Espírito. En je kan in ieder geval de lijst verder lezen van de vrucht van de geest. Oké. Dank je, Roman. Solamente prometo me bijna in Mangnan. Voordat we verder gaan met de handen. Nós estamos aqui, eu Eva Argenis, lagami atende e parte aqui para mim com sa amiluida. E hermana com a contra pergunta hoje, Steven, ela vem back com outra pergunta, não? Dus de zuster die net de vraag heeft gesteld, heeft een aantal vragen gesteld nu. E também sabe quanto tempo me cerquei de separar fora de me casar? Roman, minha esposa. Pergunta, hein? Isso é um ponto importante. Wacht even met je vraag, ik heb een belangrijk punt. Wie betrekt qua waarde mencionar hoje? 1 Coríntios 7. Ja? Die dois pontos que eigenlijk muito importante para me mencionar, para cima visão de Jesus. Waarom u raad ik pergunta? Het is heel belangrijk dat ik dit ga beantwoorden, daarom zei ik Jesse om even te wachten met die vraag. Ten eerste, Pablo de papia inanang, die is nou dat kasakaba. Dus op de eerste plaats praat Paulus daar tot de personen die al getrouwd zijn. Oké, ik ben ende dat kasakaba quizás se outro convertir, pero outro que de incrédulo. Ja. Dus dat is voor de personen die getrouwd zijn. Dus ene bekeert zich en de andere is niet bekeerd. Juist. Juist. Die kom je te mencionar aqui que eu ende por interpretar texto aqui como se fuera maneira, ja, me por caso toch um incrédulo. Want iemand kan deze tekst bijvoorbeeld zeggen, hey, ik kan dan toch met een ongelovige trouwen. Verdade. Juist. Dus nós temos que ter em mente que Pablo está se mencionando que não está casar acaba que menada de condições. We moeten goed onderscheid maken. Het zijn personen die al getrouwd waren. De ene is tot bekering gekomen en de andere is ongelovig gebleven. En outro ponto importante tá. Dus dan mogen zij scheiden, Argenis, in dat geval.
Sorry? Dan mogen zij scheiden dan. Dat staat daar. Vou me mencionar. Nu ga ik dat deel benoemen. Ja, outro ponto tá com Pablo da Pisa é sungo que vai. En het andere punt is dat Paulus zegt, degene die wil gaan, Está pisando é um incrédulo, pero não é sungo apenas Cristo. Amen. het Juist. zegt dus degene die ongelovig is. Dus niet Ja. degene die bij Christus is. Correct. Que vem, Juist. Laat me recapitular rápido para compreender. Ik zal snel even een samenvatting maken, zodat je het begrijpt. Pablo está pisando, está papiando com cristianos e nana da igreja. Dus Paulus spreekt met christenen. Ok? Ante está pisando de cristianos, se você esposo ou esposa que está incrédulo que vai, En hij zegt dus tegen de christenen, als jij een partner hebt die ongelovig is, lá que vai. en die wil gaan, dan laat diegene gaan. Pero está pisando abo para pedir divorcio of abo separar abo para creyente. Juist. Vou conhecer verdade, não? Correcto, no. En hij Juist. zegt dus niet dat de gelovige de scheiding kan ja, ik wil het niet verkeerd vertalen, dus ik kan het zeggen, herhaal het nog een keer. Dus Pablo está pisando na esungo da incrédulo que vai. Dona estão creyente está papiando. Dus wanneer hij zegt van de ongelovige, als die wil gaan, dan kan hij weggaan. Dan heeft hij het tegen de ongelovige en niet tegen de gelovige. So, ik geloof dat bonbon, die komt para in quanto divorcio. Want de gelovige weet precies wat er in de Bijbel staat over scheiding. Ik conhecer verdade. Dus Pablo não está pisando en está dando esungo da creyente green light para vai. Dus hij geeft de gelovige geen groen licht om weg te gaan. Juist. Se não é só incrédulo, se é que vai, ok. Ja, é que vai. Quando vai maré. Maar de ongelovige, dus als hij wil gaan, dan laat hem gaan. Juist, juist. Qual Pero- também é princípio de amor. O amor não está obriga. En dat is weer het principe van liefde, van het verplicht niet. Juist. Tremendo, tremendo. Eigenlijk, het trove, Miromanan, party aqui nos trabalha se uitgebreid. Nós temos thema uitgebreid, riba. E pergunta aqui zo. We gaan hier dus nog uitgebreid over spreken. Juist, que Want voor mij brengt het verwarring. Want Juist. er is net gezegd, één reden om te scheiden. Dus als de ongelovige zegt dat hij wil scheiden, dan mag het wel. Terwijl er geen sprake is van overspel. Nou, we zeggen meneer geen sowieso hoor. Si que bai. Eta bai zo bono ta mare. Eta bai, hoor, incrédulo ta bai. Dus net zoals broeder Genis net zei, de ongelovige kan weggaan. Ja, we zo één te waarde dan word ik ko incrédulo ta no. In de servicio. Want die bewaart de wet niet. Die maakt het hem niet uit. Maar Ja, die stuurt wel een scheidingsbrief. Zie, of portada bij gewoon, pero de caso Maar je bent toch aqui. samen, dus is scheiding komt dan toch ook bij de gelovigen terecht? Of Ok, maar compreendeu? Wat, 10 heb je niet begrepen? Yes, maar compreendeu? Esa trece un pico de bruação, então me te quer com nossa Sim. noite vai suficientemente Yes, largo, yes, nós yes, vai yes. sinta a denga hora aqui. Você vira um outro tema. Nós temos plama. Nós tá algo que nós temos um plama aqui para tu rene por compreender. Yes, Como que yes, brother yes. Agenis que me. Sim, En dan moeten we het goed uit gaan pluizen, zodat we weten wat broeder Agenis bedoelt. Ok, Ok, yes. ok. Yes, Ok, depois prometo me para me vai aqui. Dá me explica parte que tudo. Verwarring en noemen te creëren assim. Nee, van het moet geen verwarring opleveren, dus ik zal het even ophelderen. Ok. Ik wil bij herhalen de novo. Ik zal het nogmaals herhalen. É parte de scheiding, é parte de divórcio. Het deel van scheiding Estava a passar em uma pergunta específica. het was gebaseerd op een specifieke vraag. E a pergunta estava a nós divorciar para qualquer motivo. En de reden was, kunnen we voor één reden scheiden? Então Jesus avisa, o único motivo para divórcio está adultério. En toen heeft Jezus geantwoord dat de enige mogelijkheid om te scheiden is als er sprake is van overspel. Ok, agora, esse assunto está, é parte como se fosse Pablo te contradizer Jesus, ou Jesus te contradizer Pablo. Yes. Correct. En nu lijkt het alsof Paulus Jezus tegenspreekt, of Jezus Paulus, maar dat is dus niet zo. So, ik was nog aan Argenius nog ik kwam met de pisando, met de herhaal nog ik de Bijbel pisa. Want het is niet wat Argenius zegt, maar ik herhaal dus wat in de Bijbel staat. Dus Pablo mesmo pisa,
É só incrédulo que vai, que vai. Die zegt dus als de ongelovige weg wil gaan, dan moet hij gaan. Ok, agora é só dat complicar, é só incrédulo dat pedir divórcio. Se Dus não het tá zegt pedir adultério, dus dat het... Nou, repeat die, Eugenius? é assunto da hora. A pergunta tá, é assunto da incrédulo que pedir divórcio sem dar motivo de adultério. Tá picar Dus dan is de vraag of het zonde is als die ongelovige dus wil scheiden, terwijl er geen overspel is. Ja, então você pode passar maneira como se fosse ja, não por pedir divórcio. Nee, van het lijkt alsof er dan geen scheiding mogelijk is. Se não tem adultério. Als er geen overspel is. Agora, como nós está compreender o texto que Paulo está se mencionando de. En hoe begrijpen we dan de tekst die Paulus net benoemt? Mas essa aqui tá um texto, pero tem outro texto que Paulo está pensando que Deus chama nós para nós ter paz. Er is nog een Bijbeltekst waar God ons roept om in vrede met elkaar te zijn. Qual está se mesmo mencionando lá gabai. En daar benoemt dit ook over uit elkaar gaan of scheiden. Juist, como bem divórcio. Dus dat de scheiding kan plaatsvinden. Ik ben meer om aan estimar, aan Steven bisa eigenlijk het thema que nós vamos desarrollar dentro do contexto do divórcio. Net zoals net is gezegd, is het verstandiger om dit bij het onderdeel scheiding te gaan behandelen. Maar nós compreender que hora pode divorciar, que hora não, en dus zit dat pica of não. Zodat we kunnen begrijpen wanneer je kan scheiden en wanneer niet en wanneer het zonde is of niet. En dus zie je, nós pensamos a divorciar toch sem dar motivo de adultério. E da pibando de pica passou a divorciar sem dar motivo de adultério. En als ik dus ben gescheiden, niet door overspel, betekent het dan dat ik eigenlijk gewoon in de zonde leef? Dus dat zijn de onderdelen die we gaan behandelen. Juist. Men stay tuned, Romanen. Eta bini. Eta miru di hopi pregunta voor notanang. Awaki sowieso nos nota bij contestar mas. Ja, nos nota bij contestar maar pergunta. Iemand dat hij umang na lairan tumasya ora, en dat vindt een beetje jammer. Oké, laatste. Nos tabing kunin later. Nos tinko wat prioridad lang para te partido. En dus ik het laatste man kom ik behandeld die broeder Humphrey. Oké. ¿Están entendiendo? Sí. Ja. Sí, brother. Nu stemde wel. Stemde malo. Obi malo. Suena meneer de colega, de Quite foi speaker, portanto, papi, minsa, algo. Ja, dat is wel nogal, meneer in banjo of zo, of meneer opgeluid. Echo. Será? Ok. Of se não, brother, você escrever pergunta de chat, nós te contestamos amanhã, se está. Ja. Juist. Dan is het bij een beetje largo, pero trove nogmaals, Romanen. Hoop je pergunta, dan zie je manden. Tour studie, dan kunnen ze bij 13, tour contesten aan de rinje. Dus voor alle broeders en zusters, blijf je vragen stellen, blijf niet met je vraag zitten. In alle thema's die we hebben, zullen we dus de vragen gaan beantwoorden. Dios no laga nos de oscuridad paco esa aqui não. Dus God zal ons niet in duisternis laten hierover. Que men di com Dios su gracia e consejero maravilloso também contestamos. En God in zijn genade als wonderbaarlijke therapeut gaat hij ons beantwoorden. Amen. Delegate aqui não. Ik zal het tot hier laten. Amen. Dank je, brother Steven. Amen, brother Steven. Nós também clausuramos parte com 2 orações. Outra de hermana. We gaan dit deel afsluiten met 2 gebeden. Hermana Anna con hermana Edmira. Zuster Anna en zuster Edmira. Jenny, de Marlon tengo leso con Anna. Ok, brother Marlon con amita também que é coisa me pronto que dispensar. Brother Marlon. Broeder Marlon. Zuster Anna.
Brother Marlon T. Is broeder Marlon aanwezig? Ruman Jenny, no tami ting guresa awe. Check pam. Paso ayer maresa awe tu otro ende kumitera. Sí, Ana, abo tengo esa ave. Tami ting guresa awe? Makirata ami ko bata ting guresa yere. Ah, okay, pero da problema si no. Bom, mita kumisa resa ore. Mita resa. Even wachten, pues uma botaresa junto com ele, mas we não tem ele bisaminada ainda. Ah, okay. Brother Marlon tem presente. Se Brother Marlon não tem outro ele que por assim a oração no seu lugar. Teresa. Amém. Bom, eu Ana, então me tá sério. Oké, nós Marisa? Laten we gaan bidden. Oké. Tata Santo, Tata de Amor. Onze heilige liefdevolle Vader. Nós está agradecido, Nabo. We zijn u dankbaar. Palo que conosco por assim ave, Senhor. Voor hetgeen wat we vandaag hebben geleerd, Heer. Bendicionar o man Steven grandemente, Senhor. Zegen broeder Steven rijkelijk, Heer. Para o Espírito Santo por seguir mostrele que te cosna como que pe pueblo sa. Zodat uw Heilige Geest hem kan laten zien wat u wil dat het volk weet. Laat o Espírito Santo abre nos compreendimento para nós por compreender o tema aqui completamente maneira misteriosa, Senhor. Laat de Heilige Geest ons verstand openen, zodat we deze thema kunnen begrijpen zoals het is, Heer. Bendicionar cada romano com a sua bebê noite. Zegen elke broeder of zus die vandaag aanwezig was. Roman Violenda com a translate. Zuster Violenda die heeft vertaald. Roman Jenny também com a dirigir parte we. Zuster Jenny ook die deze deel heeft gecoördineerd. Roman Argenis com a lezen Bijbel. Broeder Argenis die de Bijbel heeft gelezen. E Roman Steven com a 13 é parte do seminário awe. En broeder Steven die ook de deel van het seminar heeft gebracht, Heer. Tata, dankie, Senhor. Para tudo que abo está ensinando-nos. O Heer, we bedanken u voor al hetgene wat u ons aan het leren bent. Ajuda-nos para cada pergunta, cada coisa que nós está sentado com ele, Senhor, abo para contestar-nos por meio de uma palavra. O Heer, staat toe dat elke vraag waar we mee zitten, dat u ons antwoord kan geven door uw woord. Siga bendicionar esse seminário aqui, Senhor. Blijf deze campagne zegenen, Heer. Prepara e pia nan di ene nan kutambe tinku dume de ensaki nan ibim pasinha. Bereid ook de passen van de personen die moeten komen, Heer God Vader, dat ze ook kunnen leren. Iglesia Refugio. Voor de gemeente Refugio. Pa assina, Senhor, nos porta voorbeeld para toda outra iglesia nan tata. Zodat we een voorbeeld kunnen zijn ook voor alle andere gemeenten, Heer. Ajuda-nos para nos nascer diariamente de novo. Help ons, Heer, zodat we dagelijks weer opnieuw geboren worden. Espírito Santo, por bimbiba de nós e bautizanos. Dat de Heilige Geest in ons kan komen wonen en ons kan dopen. Para nos poder llenar que Espírito Santo su fruta. Zodat wij gevuld kunnen zijn met de vrucht van de Heilige Geest. Para nos por reflejar nos Criador más y más por dia. Zodat we nog meer en meer een reflectie zijn van onze Redder, Heer. Tata work nos de separar voor de otro. Niet dat wij uit elkaar gaan. Lagabo angel guardador cuida nos cas nos unan. Laat uw heilige engelen over onze woningen waken, Heer, en onze kinderen. E nos também. En onszelf ook. Para nos poder dormir douche de braça nandi Senhor. Dat we heerlijk in uw armen kunnen slapen, Heer. Dank je voor escuchar nossa oração. Bedank u voor het verhoren van ons gebed. Esconde nos de Jesus. Verberg ons in Jezus. Dat nos petição de amor de nome de Cristo Jesus. Amém e amém. Dat is ons liefdesverzoek in de naam van Jezus Christus. Amen, amen. Tata de amor, o liefdevolle Vader. Nós agradecemos, Senhor, dank para Ana que por a reza, a Senhor oração awe. We bedanken u voor deze avond, Heer, en voor zuster Anne die een gebed had kunnen uitspreken. Que a halse nos na bo trono, Tata. Dat ons heeft verheft naar uw troon, Heer. E seguindo de mesmo passo na ngake, Deus. Terwijl ik nu in dezelfde passen verder ga, Heer. Senhor, awe nos mira e condição de bo pueblo. O Heer, vandaag hebben wij dus de conditie gezien van uw volk. Mas mientras que nós pretender, Senhor, que nós ready para cielo. Want terwijl we dus doen alsof wij klaar zijn voor de hemel.
Die jenkos de nos bieden awe we te mostrando nos tata. Zijn er heel veel dingen in ons leven die u aan ons wil laten zien. We te mostrando nos condition awe paku otro y pakubo. U laat vandaag onze condities zien met u en met elkaar. Y vamos nos awe ku hope di nostra de condition miserabel. En u heeft ons laten zien, Heer, dat velen van ons in die ellendige conditie zitten. Aunque nos te parece como rico y nos no times de nada. Ook al komen we rijk over alsof we niks nodig hebben. Pero en realidad nos te pobre. Maar in werkelijkheid zijn wij arm. Pero Tata Santo, danke que através de Cristo Jesus nos por compra oro se acabou. Maar we bedanken u dat wij dankzij Jezus Christus goud bij u kunnen kopen. Senhor, duna bo pueblo ave die oro por bapa candela e. O Heer, geef ons van uw goud die beproefd is door het vuur. E também é fuente de ouro para nós por mira trove. Ook de zalf voor onze ogen, Heer, zodat we weer kunnen zien. Senhor, ave bo pueblo de crisis. O Heer, vandaag is uw volk in een crisis. Tanto de nos matrimonio e também de nos relação para cubo e para outro. Zowel in ons huwelijk als in onze relaties met u of met onze naasten. Sana nos relação, trece reconciliação, o tata. Genees onze relaties, Heer, en breng verzoening. Sana bo pueblo, bendicionar humanen aqui riba zoom awe. Genees uw volk, Heer, en zegen elke persoon hier op deze Zoom vandaag, Heer. Laga nos tinha espírito misericordioso reconciliador aqui divo. Laten we deze verzoenende geest van u hebben, Heer. E em mente de Cristo Jesus. En het verstand van Jezus Christus. Essa que nos te pediu a noite, tata. Dit vragen wij u vanavond, Heer. In nome de justima Cristo Jesus. Amen. In de naam van uw liefdevolle Zoon Jezus Christus. Amen. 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 Yes, me quiere Jennifer lo a. Oh, sorry, me está papiando mi mic casera. Nenamente, me quiere. Was uit. Me quiere visitar man a noite, danke para ter presente, danke que nós do mei, nós esperamos nang manhã através para a campanha por seguir. Iedereen bedankt die vandaag aanwezig is en dat we morgen weer aanwezig kunnen zijn om 7 uur, zodat de campagne verder kan gaan. Ja, e pergunta não que não abordo contestar awe of não abordo assim, tem não amanhã que Deus quer humana por bingo e pergunta não pé. De vragen die vandaag niet zijn beantwoord, bewaar ze, want morgen zal je weer de kans krijgen, zodat je vraag beantwoord wordt. E feliz noite na cada presente e que Deus por cuida vosso sonho não e como amanhã que Deus quer. Een fijne avond voor iedereen, een goede nachtrust, dat Jezus jullie kan bewaren tijdens jullie nacht. En tot morgen in Gods naam. Amen, amen. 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 Amen.